Goedemiddag en welkom vanuit de Lemmer, welkom vanuit de Lemsterbij. Want het krijgt zelfs juster, weet je, no ek weer zielt. Ik ben heel benieuwd, want het zou samen goed zou wezen kunnen dat Douwe Visser van Grauw, ja, voor een unicum, voor de 8e keer kampioen wordt van de SKS. Wat moet hij daarvoor doen? Dan moet hij in elk geval bij de eerste fjouwer eindigen. Als dat slag het, dan is Grauw Joert kampioen. En dan is er nog wat, want de waarsomstandigheden die zijn ideaal. En een echte skipper die weet altijd waar de wienwaai komt. En daar heb je natuurlijk apparatuur voor. Een kompas of misschien wel een app op het telefoon. Maar uw analist van Joert, Age Veldboom, die had zijn eigen wijze. Hoe doorsto dat, Age? Hoe wist u waar de waai komt hier op een Lemmer? Nou ja, de sjost altijd om die heen, de sjost de vlagen, de sjost die wienmoens. Maar er is nog iets bijzonders hier. De roekst vanuit de polderwaai, die bargenboer. En als de wien nog iets omgeeft van de andere kant, roekst de siepels. Daar zit een boer met siepels. En dat is zo mooi hier. Ik kwam hier van de morgen op het wetter. Ik denk, oh ja, daar komt die wienwaai. Maar nu is er al iets omgang. Voor mij mocht er nog meer om, want ik vind het mooiste als er echt uit de IJsselmaar komt. Maar waar komt de wien nou waai? Ja, oer de polder, oer de Noordoostpolder. Dus we roeken nou de Bargen? Ja, die ging ik van de morgen eerst gelijk. En later bakte hier appeltjes, maar dat kwam hier uit de roef. Goed, het kan Joert samen wezen dat Grauw voor de 8e keer kampioen wordt van de SKS. Laten we gelijk even het klassement erbij pakken, jongens. Even de top van het klassement op kaart. Dan zien we dus dat Grauw de leader is met 19,8. Douwe Visser voor Ljouwert met 31,8. Dan Lemmer, 32 zoon. Voor Jereveen, Snits en op het 6e plak nog de Jouwer. Maar Grauw had 12 punten vastsprang op Willem Zwager van Ljouwert. Ja, hij maakt bij de eerste fjouwer eindigen. En dat slag het Douwe Visser haast altijd. Ja, dat is het kenmerk van Grauw, de ploeg van Douwe Visser. Ze maakt geen fouten. En als er een foutje maakt, en dat hebben we van de week 1 keer gezien, dat er met Pieter Meter, dat er ervoor komen. Maar hij herstelt hem ook weer. En dus, ik als zoeder een foutje maatje, hij kan zich een heel soort permitteren. En dan denk je echt van dat Joert definitief de beslissing valt. Joert wordt normaal sprutsen Grauw kampioen. Ja, normaal sprutsen wel, want de kerst statistieken erop naaien. Hij wordt eigenlijk altijd bij de eerste fjouwer, bij de eerste 5. Ja. Nou is het zo, dan wordt hij dus voor de 8e keer kampioen van de SKS. Hoe moeten we Douwe Visser van Grauw dan pleersen in de skiertnis van de SKS? Ja, de oude skiertnis van de SKS, dan hebben we Ulbe Zwager, de grote leider van het vleugelklassement. Wat is dat, het vleugelklassement? Nou, waar de skipper die de meeste wedstrijden won had en de meeste kampioenschappen. Dus die, maar de Ulbe Zwager, hè, de pakenzoon was ze. Hoe vaak werd hij kampioen? Ik kijk net uit de holle zin, maar het is net meer in te helden door de huidige skippers. Want zolang als hij mij die in heeft, kunnen de huidige skippers net meer mij doen. Dan stiert er alweer een opvolger klaar. Maar dat terzijde, dan heeft dus dat weer Ulbe Zwager. Maar dan krijgen we Douwe Visser van Grauw verzels. Van Snits? Ja, natuurlijk, Douwe Visser van Snits. Wie die net nog een keer kampioen? Nog een keer en ik nou krijg ik dat Oude Ulbe al een keer kampioen is van de SKS. Oké, dus Oude Ulbe, wie overmoord, dan stoot dat even niet in eerkeest. Wij hadden het dan net paraat, maar dan komt zeker direct daarna Douwe Visser van Grauw. En dat is gewoon een hele goede zieler. Want net alleen nog op het scootje, maar ik in de Lietse boordjes. Wat vroeger, een scootjeskipper die ging net in een BM'er of een 16 kwadratenziel. Maar Douwe Visser, Grauw, wol. En ja, denk erom, wat krijg je dan een ondervinding in zielen. Ja, er wordt wel eens een keer zijn van, die vergelijking hebben we juist direct maken van Douwe Visser Snits is misschien de Johan Cruijff van het scootjeziel. En dan is Douwe Visser Grauw Garry Kasparov. Wat vies van die vergelijking? Nou, dat moest mij net vragen, want nooit van Garry Kasparov yet. Nou, dat moest je dan even uitlezen. Dat is een grootmeester op het schaakboord, komt uit Rusland en die denkt altijd meerdere zetten vooruit. Laat je alleen nog maar denken om 2 verlien, maar die finish, maar Jereveen en hij wist dat er nog één scootje tussen komen moest en Grauw wie dan kampioen. Het wie de strijd tussen Grauw en het Jereveen en er moest één scootje tussen en hij ging, Grauw kind dus Jereveen, zat de vernielingen zielen. Geert Oestag komt in een scootje tussen. Het wie een meesterzet, een tactische meesterzet. Dat is werkelijk iedereen, elke zal dat onthouden. Er zitten we op een snitsen maar en we zeggen het gebeuren en we snappen net eerst wat het bedoeling weer.
Wat doet er nou? Wat doet er nou? En dat wordt het even verdikken. Wat het hij een prachtige set die nou. En toen, ja, en ik weet nog de frustratie bij Sietse Brouwer. Die wien er helemaal van af. Want die hier net verwachten dat dat gebeuren zou. En dat weer dus de eindtruc van Douwe Visser op Grauw. Nou is het eigenlijk nooit meer Garry Kasparov of Vierte. Nee, de grootmeester in het schaken. Maar natuurlijk, Arjen Hasto gelijk. Ziele is ik schaken. Ik dacht deze set. Wat doet mijn zinstander? En die gaat rij en dan ging ik rij. Maar moet de rekening houden. Daar komen we bij de tonnen. En hoe komen we daaruit? En als ik daar maar bakbord op kom, dan zit ik vast. Dan zit ik zeker. Maar als ik hem krijg net helje, dan kom ik eronder en ieder dan wel een gatje. Het is elke keer schaken, sjen, het veld in de gaten houden. En daarnaast nog ik elke keer die draaiingen van de wien in de gaten houden. Want daar, wat juster schoen, dat Jereveen samen naar voren kwam. Zeker, zeker. Ja, dat was een prachtig om te zien dat Jereveen na die valse start toch nog heel knap op het tweede plak eindigen. En nou de wien, ja de wien die is misschien wat een beetje onderdraaien. Eerst van de morgen zei de wedstrijdleider, die zei van er komt een op-en-delbaan. Maar ik ging even naar onderen naar de commentatoren van Joert, Eelke Dijkstra en ik Roelof Bouwmeester. Heren, welkom. Ja, leidt er nog altijd diezelfde route in, die op-en-delbaan maar een gate, of is het intussen verloren? Nee, Arjen, we sjuggen nou op het skip nummer A. En dat houdt in dat we toch weer het zongglas erin hebben. Ja, en dan zielen we me ik nog even baan A bakboord om. Dus de tonnen maar de eerste keer linksom, de links houden worden. Ja, en hier we al hier hopen op een zongglas eindelijk weer. Dan toch, Roelof, weer de gate. Nou ja, ja, mij eens even, het zongglas. Ja, we hebben de hoop dat er Joert een fantastische gatebaan en op-en-delbaan inlezen zou. Dat wie ik de bedoeling van het wedstrijdcomité. Maar de wien is krek wat de vier links, werd er ook die dwars op de bijstiet jaren. En dan wordt het heel moeilijk om op een kwart stukje erin te lezen. En het wordt ook heel moeilijk om hem dan dicht bij het publiek te houden. En we hebben juist al die twee argumenten ben belangrijk. Dus ik vind het hartstikke spietig, maar wel begrijpelijk. Ik snap wel de keus die je maakt is, Joert. Arjen, een begrijpelijke keus. Ja, dat zeiden de beide commentatoren, Roelof Bouwmeester en Eelke Dijkstra. Ja, de wedstrijdleider Gerrit Langers, die had dus op het allerlaatste moment toch besloten om er net een gatebaan in te gooien, maar een zongglas. De commentatoren vinden dat spietig. Wat vies je? Ja, dat vind ik jammer, want ik maak heel graag horen op een delbaan. Er zit meer variatie in. En voor de meesten bij het publiek, die kennen dan ik zien van, ben ik meesten die het verwarrend vinden. Hè? Waarom gaat die nou om die ton? Maar dat blijkt dan letter. Dat is ook kiezenkast in die gate van welke tonnen neem ik. Nou, is beter onvallen. Ja. Precies. Maar goed, ik snap het. De wedstrijdcommissie zou mij verskaten zaken te krijgen. Je wil het publiek mooi wat litten. De skippers die willen echt een eerlijke wedstrijd zielen. En ze zitten hier ik nog maar de vaargeul. Want ik show je de rede tonsjes. Die liggen aan deze kant van de vaargeul. En luister die baan terug de vaargeul. Ja, dan krijg je gedonder. Want die skippen die varen gewoon heen en weer naar Lemmer. Dat is net oorsletten. Nee, ik zie geen enkel schip van Rijkswaterstaat. En BPR is toch geldend. Ze kennen net maar wedstrijdskippen de Wester die Vagel zielen hier. Ja, dat kennen we wel, maar dan werd het... Een puinhoop. Nou, dat ken. Ja, dat willen we net. Dan nog eventjes, want de waarsomstandigheden zijn totaal oors als juster. Laten we eerst even hier naar Jan Jonkman. Want ja, Jan, vertel even, hoe komt het mij het waar? Nou Arjen, nou juist het minder waar op een lemmer. Zit het er een stuk beter uit. De zinnen erbij en een prachtige wien. En stipt om 10 minuten nu twaan gaat het startschot. Dan hebben we een mooie windkracht 4. Maar uitzitter is in 5. En dat ken ik wel eens even op de eind van de route. Wel eens even naar een uitzitter richting Saiswijze. Prachtige dag voor de zielerij. Nou ja, Sageer verzit. Als je op 1 naar eerst binnen, dan ben je twat. Ja, en dat is op dit stuit Willem Zwaag in het klassement. Die zit tweede in het klassement. Maar nog even over die waarsomstandigheden. Dit leek het mij dus gewoon ideaal. Ideaal. Mooi even een krachtje fjouwer. En er zo aan het eind van de media nog een tikje bij komen kennen. En dan ken ik de wat gruttere, brede skippen. Juist maar die heel weinig wien dat er dan een licht skipje even naar voren droet. Maar van de media ken de gruttere, wat bredere skippen, die kunnen ook eens wat presteren. Ja, maar heel eerlijk, Agen, die lichte wien, dat is eigenlijk niks.
een goede skipper moet maar elke wien zielen kennen. En dat juist dan toch maar heel weinig wien dat er net toevallig is dat de goede skippers die vlaagjes oppakken die er dan wel binnen. Ja, alle respect en ik vind het echt knap, maar voor het publiek en ja, het gaat allereerst in slow motion. Dat is ik zo. Dat gaat heel traag. En dan moet je als skipper rekening mee houden. Als ik haast geen wien in het zeil heb en ik maak ze nog een oestag en nog een oestag, dan komt het schip niet meer op gang. En is alle gang eruit en dan rennen die oren die voorbij. Dus dan moest ik als skipper, maar heel weinig wien, moest die techniek beheersen om dat schip rennen te laten. Maar is het dan volop dreger om mijn licht waar goed zielen te kennen als bijvoorbeeld met deze omstandigheden? Is dit makkelijker? Ja, ik vind mij ik net een lichtwaarzieler. Echt net. Nee, gewoon goeie. Liefverwekkend. Wat, Ja. Was haast in sleep op het achterdek. Ja. En het wordt zenuwachtig. Want er gebeuren dingen waar niks aan dwangkast. En mijn hudde wien, nou, daar kerst het zijn oren knokken en daar best er mee bezig. En maar die hele zachte wien en dan lijst er op een plak. En de sjos die oren die krijgt wel een vlaagje en do net. En dan denk ik zelfs wel opfretten. Waarom krijg ik die wien nou net? En die oren wel. Maar het is niet allemaal geluk. Het is ook wijsheid dat de goede skippers op een goede moment op een goede plak binnen. Zo is dat. Nou, op dit staat op het tweede plak in het algemeen klassement. Dat is Ljouwert, met Willem Zwager. Ja, en op het derde plak is het dan de Lemmer, met Albert. Die onder een van dit hier nog 2 wedstrijden. En dan neemt er dus Auski en dan neemt zijn zoon, neemt het dan Oer Jasper. Maar voor Ljouwert zou het wel heel mooi wezen. Hè? Want vorig jaar had ze op ziende het podium mist. Ja, dat ze nou op het tweede plak staan. Ja, eerlijk gezegd, ik gun het Ljouwert ook wel. Nou, die jongens die knokken er hut voor en ze gaan heel soort onder het schip die en ze goed traint en Auron Satri op Starm. Natuurlijk weer dat discutabel, maar daar gaan ze een soort ellende op doen. Dus, en als ze dan zo weer omkomen en elke keer zo goed zielen, ik denk dat ze wel een podiumplak krijgen. Ja. En dan het treden, want daar achterin dus, tussen 2, 3, 4, 5, daar is het toch behoorlijk spannend. Nou ja, vlak Heerenveen natuurlijk. Jongens, wat die juist ermee die hebben. Doen ze dat kunstje nog eens een keer flikken kunnen? Als de oren een foutje maatje, daar kan je van profiteren. Ja. Dan hebben we natuurlijk ook de scootjes, want we hebben nou genoeg zijn over Grauw en over Heerenveen en over de top van het klassement. Maar er zijn natuurlijk ook scootjes die het teleurstellen. Ik neem een Jenne Woord, maar Siebre van ter Wisga had nog net een wedstrijd goed zield. Nou ja, goed dat Sto het zei. Ik zou er net op beginnen, want Jennewaard is mijn eigen thuisplak. Maar vorig jaar weer. Maar dan is het wel maar mies. Ja, vorig jaar had het zo geweldig dien. En toen waren we alle keer enthousiast. Nou, wie is in de buurt, hè, toen? Ja, en een jonge ploeg, alle jonge lui uit het dorp. En dan, dat weer geweldig. Maar dit jaar, na 2 dagen, 2 keer 14 punten. Na 2 dagen 28 punten. Dus een erger, minder goede start. Je kerst het net rader treffen. En die jongens, ik een paar keer even een minne vlaag getroffen en weer achterom. En soms denk ik, het schip rent ik net lekker. Wat is dat doen? Nou, als ze een vlaag krijgen, dan moet het schip fut. En het is geen piepster, hè. Het is een boetenverlaatster. En zo'n schip is altijd wat zweerder, ietsje trager. En nou ben je altijd idolaat van de piepsters. En alles wat geen piepster is, ben je dan minder enthousiast door, heb ik wel eens het idee. Dat mag net zeggen, want mijn Zwanneblom wie een boetenverlaatster. En daar hebben we het een keer mee doen. Maar wel toen het verrekte het waaide. Want die skippen die kennen de wien. Goed, dan nog een oorscootje wat ik er even uitpikken wil. Dat is het scootje van Harmen Brouwer, Langwaar. Tja. Die hebben een oorskoetje, nou de 2 gebroeders. En daarvoor hien ze natuurlijk altijd de jonge Jan. Een oorskoetje. Rint echt nog net echt. Hij zei van de morgen van ik bezocht deze wedstrijden maar gewoon als een soort van trainingswedstrijden alweer voor Takkum seizoen. Dat is echt wat. Ja, dat is inderdaad. En ze hier er zelf ik meer van verwachten. En dat is ook logisch, maar als het schip net erin wil, en juist praat ik toevallig even met zijn zwager. En die zei, we zijn er wel mee bezig geweest. En we hadden nou een beetje voor elkaar. Want hij geeft net meer maar de kont dwest door het wetter. Dus dat is al beter. En ik weet net wat online. Zweden, tuig. Het kan hele lietse dingetjes wezen dat een schip krek wel rint of net rint. Maar ja, het schip van Langwaar, de Grutte Grienen. Je hebt net voor niks de Grutte Grienen. Het is een groot schip. Dan is het net een mooi schip. Het is geen piepster. Het is zeker geen piepster, maar dan heeft wel eens zei van ik vind het eigenlijk net een mooi scootje.
Nou ja, goed. En ik We een... moeten de stront mij vervieren. Nou, de skippen ben vroeger gebouwd als vrachtschip. Ze vaarden maar hier appels en bieten en stront. En mijn moeder. Maar het is geen wedstrijdskoetsje. Er zijn zoveel mooiere scootjes in Friesland te vinden dan de Langwaarder. Ik vind het toch altijd knap hoe je altijd weer diplomatiek muziek is te wijzen. Dankjewel, Age. Ja, nog één ding trouwens. Ik mag het net vergeten natuurlijk. Waar jouw sto, Joert, de grootste kans om hier op de Lemsterbaai te winnen? Voor alle mensen die het mooi willen onder scootjepool. Wat zei Age Veldboom? Ik zeg Joert Lemmer. Lemmer, op een eigen Lemsterbaai. Ja, ze weten precies hoe die wien hier om die polder, hier om de hoeken draait. En hoe zij als eerste bij die tonnen komt. Als ze goed starten, dan kan Lemmer Joert een goede dag hebben. Ik ben heel benieuwd. Je viel het hè? Er komt meer wien, hè? Veel, maar jongen, dit is geweldig. Moest naar die vlaggen zien van Omroep Friesland. Die wapper je erover. Hartstikke mooi. Dankjewel, Age. We gaan aan zijn los. Maar ja, deze wedstrijd hier op de Lemsterbaai. De ene na laatste wedstrijd van het SKS Kampioenschap 2024. Wordt Douwe Visser Grauw kampioen? Dat is de grote vraag. Wie hebben het aan? We gaan eerst even gauw eruit voor de reclame. En dan heel gauw weer waarom. Ontaast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Bij Scandinavische Woonwinkel in Sneek geloven wij als familiebedrijf dat meubels moeten passen bij jouw manier van leven. Echte Scandinavische meubelen kenmerken zich door hun kwaliteit, tijdloos ontwerp en gebruiksgemak. Kom langs in onze winkel in het centrum van Sneek of bezoek onze webshop voor nog meer inspiratie. Zo is er maar één. Rinsma Modeplein. Plan een boet interieuurtje? Kom naar Hegel Buiten. Inrichters van Boeten. De mooiste materialen, het beste advies en de juiste vakman. Hegel Buiten. De inrichters van Boeten in Hommets. Wij maken je boeten mooi. Met de wind in de haren en de kracht van ambitie in de zeilen. Skippers van de SKS, zeil naar succes. Van de LED Partners Marketing en Webdevelopment. Krutske co-sponsor SKS. Lieve, wat hebben wij het toch mooi voor elkaar. Oh, Albertine Agnes, prinsessen van Oranje, zeker weten. En ik ben ook zo trots op de Prinsentuin. Heb ik zelf aangelegd. Oh ja. En toch, Willem, vergeet ik, er klopt iets niet. Nee, er ontbreekt iets. Kom nou naar Ultiem Buitenleven voor de allermooiste tuinmeubels, barbecues en kampeerspullen. En profiteer ook van uw summer sale. Kijk, dit is het ultieme buitenleven. Hast het als jongen? Er is opruiming. Bij Kapel gaan wonen in Ljouwert en Boetenpost. Mij alle sterke merken onder één dak. Ja, mij kwattingen ons 20% op meubelen, bedden en accessoires. Kom, laten we gauw gaan, want op is op. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Wordt het scootje van Grauw, mijn skipper Douwe Visser Joert voor de 8e keer kampioen van het SKS kampioenschap? Dat is de grote vraag. Joert, hier van de midje, achter mij op de Lemsterbaai. Grauw, die moet bij de eerste fjouwer eindigen en dan is dat definitief, het kampioenschap is dan een feit. We zijn heel benieuwd hoe dat oor in de zeel. We gaan gauw waarom naar de commentatoren van de midje, Ilke Dijkstra en Rolf Bouwmeester. Ja heren, Nies Krek zei Age Veldboom dat de Lems, ja de Lemmer die had nevens hem de beste papieren. Maar ik ben zelf heel erg benieuwd wat Joert de favoriet is van Rolf Bouwmeester. Nou, Rolf, die moment. Ik wacht even het 4 minuten, Scotto. Dit weer 4 minuten.
Het is toch altijd heerlijk dat je als analist zijnde lekker op de spot zetten worden. Ik dacht als co-commentator had je daar net zoveel les van. Maar ik ben net te beroerd om een voorspelling te doen. En ik zei dat Joert het grauwste scootje met alle positiviteit van Juster en de kampioensopties, die maken het oude in stijl. En dat is Joert de winnaar van de dag. Ljouwert noteren we voor de... Nee, grauw. Grauw, zei je Ja. Oh, yes, ja. Ik ben nou al in de war. Ben we nog eens begonnen. Grauw, maak het in stijl al. Nou, dan zei ik Ljouwert, want het hier in de holle. Want die wil natuurlijk ook nog wat voor het kampioenschap. We zullen zien. We gooien even een goen in het potje voor de uitslag waar het wint. En thuis greep ik. Ben er al je poeltjes en we zijn benieuwd waar de winnaar daarvan wordt. Want ondertussen, door zeiden ze het al, na 5 minuten schot en zitten we op het 4 minuten schot. Nou, de baan, hier krijg ik al even toch een orenwisseling. Dan heb ik al even uitlijn dan dat het wel een logische kar is. Maar nou zeggen we even naar de startlijn. Daar voelen ze ik wat op. Ja, de startlijn die erin loopt, liep het heel lang. Dat ten eerste. Dus dat 380 meter gaan we hem jetten. Ja, dus dat is meer dan genoeg voor 14 scootjes om te starten. En het tweede wat we denken te zien op dit moment is dat de onderkant van de line, de pinend, die liep het wel heel heeg. Dat betekent dat de scootjes hoe stuurboord heel heeg van die lijn uit komen kunnen. En dat maakt het moeilijk, want je wil net hoe stuurboord starten, want dan heb je voorrang. Dus je wil eigenlijk op bakboord starten. Maar op bakboord is het heel moeilijk om over die lijn te komen. En dan moet je al heel dicht in die lijn oplijnen. Maar ja, het is vliegen hier een soort valse starten. Daardoor gaat de commissie zijn de baan wat langer, dan voorkomen we dat wat. Maar de hartstikke kans dat gewoon iedereen keurig op een lijstje gliedje door die lijn kan en voort. Wordt daar de wedstrijd net minder spannend van? Het zou kunnen. Het is goed net dat hij er minder spannend van wordt. Het wordt wel wat makkelijker voor de scootjes om een goede start te hebben. Dus je mist dan een beetje het gevoel voor een plak. Dus als een plak op de lijn goed is en er zijn 3 of 4 scootjes die daar wezen willen, dan hebben we een beetje een battle daarvoor. En dan ben je daar een beetje voor aan het strijden. Dat neem je dan wat voort. Aan de andere kant, als de lijn er inderdaad net helemaal jocht in luidt, dan zullen de scootjes alsnog wel een duidelijke voorkeur hebben voor of de ene kant of de andere kant. En dan krijgen we misschien, ondanks dat die lijn zo lang is, alsnog wel die strijd op een liets deel van de lijn. Ik denk wel, wat wel even interessant is om te benoemen, het eerste cruiserakje. We gaan krijgen lang bovenop staan om te zien wat gebeurt er nou eigenlijk met die wien. Wat is nou interessant voor het publiek om mooi te zien. En de skippers die maakt volgens mij een keusmaatje. En dit klinkt een beetje als het ken alle jaar. Maar we gaan 2 dingen zien. We gaan zien dat de klap op bakboord richting de eerste tonne, die liep het hartstikke goed. Want daar komt een soort wie uit het gat van de IJsselmar. Die ziet er heel sterk uit. Maar de klap op stuurboord, hier onder de wal, dus helemaal in de polder die gewoon, liep het echt heel goed. Maar oren we gaan eigenlijk 2 slagen naar de bovenste tonne, die allebei de goed liedje. En dan is de grote vraag, welke houdt het langst vol? Welke brengt je uiteindelijk echt bij die tonne? En een van die 2 kanten zal vlak voor de eerste tonne delja matten. En het is onder skippers om uit te vinden welke van de 2 ze er brengt. Want zo'n wal die had altijd invloed op de wien. Hè? Zo zei ik altijd, de wal loekt. Kun je dat even uitlezen hoe dat precies zit? Kwart, want we gaan hartstikke de eerste minuut. Misschien moeten we er straks even wat langer op kom maar haast op waarom. We komen er straks even op waarom. Maar in principe, en zeker dat het de linkerwal is, dan is dat vaak een hele sterke. Ondertussen zitten wij nu in de laatste minuut voor de start. Het Zuidwesthoeken kiest ervoor om helemaal boppen in te starten. Lemmer zit ik, die wil wat uit de midden waai. Het is de hele moanne die helemaal onderin zit. Er is nog één scootje dat gewoon te let komt. Dat kunnen we nou wel stellen. Hele moanne beziekt het bij het pinend. De hele week al prachtig mooi bij de startjes. Juster verleren dus het nog even in het laatste slag. Maar hij is heel lang op het tweede plaklijn. Even zien. Akkermje, boppen bij het skip. Die had eigenlijk al net eens romte. Kan die nog vallen, want de Zuidwesthoeken had voorrang. Maar we zien hier even de grauw. Waar zit grauw? Grauw zit ik wat hier bob in. Die zit onder het veen. Maar die had ik nog gong. We zitten op 10 seconden. Hier is al wat te betiet, lijkt het. We komen hier de hele wanig te betiet door de lijn. Er is nog een gatje. Nee, Akkerum, daar is het schot.
Het liep het al je voort. Grauw, die hadden we dus goed in de gaten. Door we de hele week al. Liep het helemaal. En daar ben 2 schoten. En daar ben gewoon vals. Het is een individuele valse start. Dus, nee, het is een totaal ongeldige schot. Ik ben even te corrigeren. We beginnen opnieuw starten hier op de Lemmer. De hele club wie te betiet. Nou, in ieder geval, zoveel skippen dat de commissie net met Schenkoe waar te betiet wie. Ja, dat is de regel. Als de commissie Schenken van ik ga treien scootjes jongen die bent te betiert. En het bent deze treien, dan kunnen we gewoon verder. En dan weer die treien, dan komen de bordjes op het skip en dan maakt die treien weer om. En al bent er 4 of 5. En al bent er meer, als ze zeker weten dat ze alle jaar hebben, dan zijn ze dat wel. Als ze het net weten, dus de binscootjes oer, maar ze kunnen net goed en wie het nou vol, wie het nou net. Dan is dit de meest eerlijke oplossing. Is voor u vervelend, want dan moeten we even opnieuw beginnen. Maar het is voor de skippers wel het meest eerlijk om dan te zeggen, we weten het net zeker, we beginnen gewoon even opnieuw. En ja, hier zien we maar een algehele valse start vol dat er een bootje voor Del gaat. Dan wordt het wel onjoemaier te vlagen. We zeggen van de week een paar keer dat het individueel dat er geen seintje wordt. Ja, was ik dat iedereen snel weer waarom is verzels. Ja, en dat is bij de SKS natuurlijk wel een beetje traditie. Bij de Lietseboortjes, waar ik het meeste ervaring mee had, daar ga je dat helemaal net. Dus dan jouwen ze wel een signaal van we gaan een individuele terugroep. Niet weer te betiert. Maar daarna zeggen ze dagelijk, zie ik jezelf maar even uit of het virus of net. Dus maar een algehele, wat gebeurt er dan? Een algehele gebeurt dit. Dus dan komt er een boordje voor langs. Want dan was zo snel mogelijk natuurlijk iedereen weer omgaan. Want dan kunnen we weer opnieuw beginnen. Dus dan komt er inderdaad een boordje voor langs met een vlag. Nou, ik zeg dat het nou een rare vlag weer. Eigenlijk maakt het niks uit. Als er een boordje van de organisatie voor langs gaat, dan wist het eigenlijk al genoeg. En dan is het zaak om zo snel mogelijk weer om. En nu is het zaak, en dat vind ik nou heel interessant om uit te zien. Kunnen we de routines van de verschillende skippers ontdekken. Dus in mijn tijd met Marit hier ik dat een heel soort. Dan wist ik altijd precies waar is zij op welk moment. En volgens mij word je dat ik bij deze wedstrijden ik bij de scootjes. We gaan nou een algemene valse start. We moeten opnieuw die tiert ophellen. Waar gaan we lezen? Wat willen we doen? Welke kant van de lijn denken we dat goed is? Waar moeten we dan wezen met het 4 minuten schot? Of eigenlijk er komt straks een 6 minuten schot, want een rede bal met eruit. We hebben even maar 4 minuten. Hoe draaien we in op de laatste minuut? Of doen we dat op 30 seconden? Hing het dat nog af van hoeveel wind er staat? Al dat soort beslissingen kun je eigenlijk voor de wedstrijd al maken. Die kun je gewoon op papier zetten, dat kun je oefenen, dat kun je trainen. En dat moet net meer betocht worden, dat moet al bekend worden. Maar de startleider nou zijn, de commissie kan nou ook bepalen van hij leidt er toch net zo goed in. En dan mag je natuurlijk weer een hele andere positie kiezen. Ja, dus een van de dingen die in die routine zit is, wij leidt de startlijnen. Welke kant denken we dat gunstig is? Is het comité bezig om hem aan te passen? Het zou mij net verbazen dat ze die pinent een iets beetje leger lezen. Want hij leidt best wel heeg, denk ik. Maar aan de andere kant zeggen we wel dat er de hele flow het wel mooi verdeeld door de lijn weer. Die winnen echt, ja, we zeggen het nou al, inderdaad. En als ik het even goed heb, wordt die een beetje omheen lutsen. De pinend. Ja, dus wat we wel zeggen inderdaad is, was toch wel een beetje verzuiderd. Er is zoveel ruimte dat de skippen gewoon zielen kennen. En dan eigenlijk achter elkaar rond. Had je het vroeger in de allereerste lietseboordjes optimistisch leren. Van nou, ziel maar door de line en zodra ze een schotjes, loef dan maar op. De hele strijd voor ik maak mijn plak verdedigen is er dan een beetje uit. Alleen nog wat er krijg gebeurde is, ze begon al zo heeg. Dus we zeggen Lemmer onder andere lui al behoorlijk heeg op die line, maar nog een minuut te gaan. Ja, en dan denken die orenskippers, ja, we gaan net onderlezen. Je gaat net in de tweede rij starten. Dus die gaan er op zijn minst op dezelfde hichten of misschien wel iets beetje heger lezen. En dan drukt het en dan verleidt het elkaar eigenlijk alweer om wat heger te gaan en wat jij te gaan. En dan krijg je dit. Nou, voor de skippen die helemaal bij de pin en sierten. Hier het misschien spietig geweest, maar dat is ik alleen maar filosoferen, want ja, het weer wel bij de hele man. Want het wie ik toch weer grauw die hebben een prachtige start hier, hè? Vrij van alles. Hier in feite loopt die al, maar die start alweer heel gunstig ten opzichte van de hele vloot. Maar ze gaan nog een keer voor de mensen die wat letter inschakelen binnen. De eerste start is misleren. De commissie is nog bezig om de startlijn wat aan te passen. Daarom is doordat ik nog even voor de schot komt dat de rode bal eruit gaan. De rode bal die weer omheen geesten.
of in je rede bal tenminste wordt omheen gehezen omdat er een algehele valse start weer. Ja, dan hebben we misschien nog wel even een kwartier om iets langer, zonder er een heel ingewikkeld verhaal van te maken, maar iets langer over die wal te praten. En dan met name die linkerwal. Wat er gebeurt, dan maak ik een beetje, nou klinkt als een natuurkundige. Zo is net bedoeld, maar ik mag het toch even vertellen als een beetje achtergrond. Nou, Roelof, als ik het snapt iedereen het. Ah, heel goed, heel goed. Jammer hoor als het volgt en dan, zodra het oude jekkers dan jerk het wel. Nee, wat er gebeurt is, die wien die komt on. Dus die is er net zo, maar die komt al van 4. Die komt nou uit de polder. We hebben het aangekregen als uit een wat eerst polder. En als die wien oer wetter gaat, dan is die eigenlijk, wordt die net remmen. Die is wat snel en die kan gewoon recht uit. En als die wien oer lang gaat, dan wordt die wat oud remmen. Het enige verschil is, hij wordt net alleen nog wat oud remmen. Hij wordt een heel iets beetje oud bogen. En dat had een mooitje met de draaiing van de aarde. Ik ga er helemaal net op in. Ik ga helemaal geen boer bij me werken op uittekenen kan en fantastisch. Maar de wien die draait eigenlijk. En die draait op het land krek wat oors als op het wetter. En dat komt door de verhoging van de aarde. De verhoging van het aardoppervlak van land is gewoon meer als wetter. Daardoor komt de wien boven land een beetje verder van links dan op het wetter. En dan moet je met mooi denken, hoe zou dat eruit zien als we daar pieltjes bij tekenen, bij de kant van de wal. Dat betekent dat er net alleen nog de wien oer het wetter komt, maar dat ze tegen bij die wal een beetje extra wien had, die, zoals wij het al zeggen als Silas, uit de wal komt. Maar die komt niet echt uit de wal, maar die komt wel uit die richting. En dus had je daar eigenlijk dubbele wien. Je had er krek wat extra's, daar is krek wat meer, je kan krek wat hoger. En dat nemen we heel vaak, die wal die loopt zo lekker. Of dat rent zo lekker. En je kent er heel lang. En dat, afhankelijk van hoe heeg die wal is en hoe grut dat de bebossing en de bebouwing is dat effect grutter of minder grut. Maar wat we hier op de Lemmers zeggen is dat die wal, die polderdiek, die is behoorlijk vlak. Dus we hadden geen verstoring, zaten we dat juist erin. Dus die net zo vol op jem, dus die net zo volle gebouwen. Maar we hebben wel die verhoging, die zorgt het voor die ouwboring van die wien. Dus als er een hele lange stuurboordslag in zit, dan is dat heel gunstig langs de wal. Vraag is alleen nog, hoe lang is die slag? Nou, het is duidelijk. Ik zou graag zeggen, nou de grote vraag. Wie is het nog te volgen? Voor mij wel. En het is altijd nieuwsgierig om er wat verdieping in te brengen. En ik een beetje de inzicht is Jan in de complexe sport van zielen. Hè? Want maar hoeveel dingen ga je wel net te mooi zien. Ja, en dat vind ik het leuke. Dat dit soort, de skippers weten dit. Die hadden dat of theoretisch is het onderbouwen. Of ze hadden het zo vaak zien dat ze denken, ik weet net waarom het is. Maar dit is ook heel vaak. Bij de afweging die je nog steeds maatje matten. We weten dat die wal er is. We weten dat die wal werkt. Dus dat je daar een beetje voordeel hebt. Maar de vraag is, kom je wel tegen genoeg bij die wal om dat effect te hebben? En als je daar binnen, is het wel lang genoeg onderdeel van de baan om daar profijt van te hebben? Want als je daar maar heel kwart binnen, je hebt heel even voordeel en je bent weer voort, dan betelt het misschien wel helemaal net uit. En dat soort afwegingen, ja, dat maakt het voor mij, het speeltje zielend zo leuk. Dat, je kent het allebei de kanten om goed lullen, zo bijna zeggen. Maar het is om die skippers om het op voorhand te voorspellen. Ondertussen maakt ze op het startskip zich op voor het 6 minuten schot. Gerard Langes is de wedstrijdleider. Die staat erachter met de pet op en met het kladblok in de hand. De schutter staat klaar. Ingen vinger in het eer. En controleert even dat zijn team dat wat ze afsprutsen hebben. En dat doen ze de rede bal niet onder. Dat betekent dat we nog 6 minuten vanaf voor de start zitten. Ja, dus nu begint die hele routine opnieuw. Ja. De skippers weten nou 6 minuten nog. Waar wonen ze? We zien hier de adviseur erom zien. Hoe luidt de line erin? Waar komt de wien bij? Is die nog hetzelfde als Krek? Moeten we wat aanpassen? Albert Visser, Joet Jiddy. En Vliedenieder zei er... ik jou geen cadeautjes voor of 2 Jelien toen hij je zielde. En doe op kampioenskoers laai. En ik hier in die Lemster bij op deze dag kampioen waar. Lemmer ontplofte haast. Of ontplofte gewoon, net haast. Het was een geweldig feest.
En Joert zei er, ik jou geen cadeautjes voor het. Dus, en ondertussen zitten we in de officiële wedstrijd. Want vanaf 5 minuten begint de wedstrijdbepalingen in. En Jilde alle voorrangsregels is in het handboek staan. En Maitje, de skipper zich op. Ze kennen natuurlijk maar deze wien. Het is weer een hele andere tactiek als Juster. Hè? Juster moest al volle jeder op die positie lezen. Nou wist gewoon dat hij skip snelheid had. Ja, dus, maar deze wien wordt het gewoon minder lang om wat we zijn van 0 tot topsnelheid te gaan. En dan weet die skippers, we kunnen iets langer wachten, we kunnen iets langer uw plak verdedigen, we kunnen iets langer wachten, maar die kop een beetje naar beneden sturen en echt dat versnellen te beginnen. Aan de andere kant, zou je terecht, er is zoveel ruimte op de lijn. Zo hoe misschien het sabot te verdedigen. En dan wordt het meer een beetje een tiert- en afstandspultje. Dus dan wordt het wie kan het beste inschatten dat ik op precies 0, dus precies op het startschot, dat ik dan op de lijn ben. En net krijg de 4, wat we nou een beetje zien hebben, of misschien wel lieke erg bijna, krijg ik erachter. Ja, en op de lijn en op snelheid en onder wien. En op snelheid en onder wien. En dan dat onder wien. Dat moet je dan ook nog wel een fractietje letter als je maar een heel soort gong hebt. En afhankelijk van hoeveel ronde dat er onder je is. Want dat weten we wel. Er was net een scootje heel dicht onder je. Want die, ondanks dat hij voorluidt, blokkeert hij toch die wien. Of ondanks dat hij onder die luidt, had je er toch les van. De vloot onderwijs. Nou, start nummer 2 op Lemmer nummer 2. Zoals je het. Ja, de commissie Lemmer organiseert deze. De 7 wolden. De wat soortste Cesarol. Ja, ik zou zeggen, hier zie je even mooi in beeld hoe zo'n start tarriering eruit zit. Alle scootjes lezen nou een stuurbord. Dan heb je geen voorrang. Maar dat doet zo, omdat het nog 2 minuten te gaan is. Ze zie je nou aan het moment waar we erin draaien. Dan moet je dus even achterom zien. Van als wij er hier indraaien, wat doet het schip achter u en wat doet die daar achter? Dus wat dat betreft gaat die vergelijking met Gasparov gaat wel op. Je blijft een paar zetten vooruit denken. Je wil denken, oh wat gebeurt hier? Wat ik dit nog? Wat doet het geen standaard? Dus dat soort gedachten zit er absoluut in. Wel bijzonder wat de jouwer ik wel doet. Die gaat door de lijn hinnen. Ken natuurlijk alle tijd weer waarom. Maar het kotjesziekje wordt wel lastiger als ik nog een keer. Ze moeten nou al ergens, ja, een karmaatje. Het is natuurlijk 2 minuten 20. We zeiden het al, het scootjes zijn snel op gang. Ik heb het idee dat er toch een andere tactiek gekozen wordt. Zoals we als al de Zuidwesthoekers, die kwam van boven al. Snits draait heel stadig in. Hè. Ze wordt de tuigen los. Ze hoeven en willen nog geen gang hebben. Nee, en het is belangrijk dat je nou op een plak probeert te draaien en dat je rond onder je hebt. Dus je wil een gotje onder je, zodat je in de laatste 20 seconden een lietsbietje deljan kennen en gongmaatje kennen. Dus Ljout in dit beeld had een wat moeilijkere positie dan Jenne Woord. Want die kan net kiezen wanneer zij beginnen. Ze zijn afhankelijk van Jenne Woord op dit moment. Dus alles op dit moment in dit manoeuvreren had de maatje mooi. Kan ik rond onder mij houden, ga ik rond om op gang te komen. En dan is een gat onder je, rond onder je, is super belangrijk. Maar ze zijn al heel aardig betiet, hè? Ze zijn betiet. De vraag is, als er genoeg rond is om wat deel te gaan. Als het misgaat, dan is het je Bob in. Want daar zit hem eerst. Dus maar Grauw, Lemmer, Ljout, Jereveenje weer in beeld. Die hebben eigenlijk van geen les. Die lezen in het midden van de line, maar wat onder de drukte van het veld. Dus die hoeven alleen maar bezig te wezen. Vooralsnog mooi, waar is de line, wanneer moeten we beginnen om daar te wezen. Drachten bij het startskip. Onderin zit de hele mannen weer. Die kiest dezelfde slag. Ja, hier krijg ik een mooie start ik. Grauw, ik weer op zijn eigen positie. Ietsje leger als Nies krijgt. Nee, een beetje op dezelfde positie. En die had ik alle ruimte. Die had alle vrijheid. Die kan weer even een beetje zakje en daarna weer op gang komen. Hoe zitten we op de lijn? Ze zitten er nogal hier aardig onder. Dat liep het beter. Ze moeten nog op gang komen. We zitten op een hele minuut voor de start. Akram had al een soort gang. Ja, had ik een soort ruimte. En daaronder hem, daar zit het Zuidwesthoek. We jaren de tel van de starter.
En nou ben we voort. En ben ik nieuwsgierig. Het lijkt erop dat het een skinnenlijn is. Skinnenlijn. En dat betekent dat alle scootjes goed voor binnen. Ja, en we zullen Snits en Jennewoord. Jennewoord en Snits een mooie start. Gelijk al heeg. We zullen het ik heger dan hieronder. Grauw zit, wordt heel erg opdrukt. En waar zit daaronder? Dat is de Zuidwesthoek, denk ik. Of wat zijn? Wat zijn? Grauw zit er net lekker. Het is het scootje van Snits wat hier absoluut een hele goede start had. Ik moet heel eerlijk wezen, ze had ik een hele goede start, omdat Tolve van de Viertje eigenlijk een hele matige start had. Bij Cezi je krijgt, er is genoeg ruimte, er is tijd om aan te springen, maar op het moment van starten, en dat het vanmiddag maar eens rondje na deze wedstrijd, op het moment van start wie er net in op volle snelheid en onder wien. Er weer in op volle snelheid, dat wie Snits. En 3 seconden later loeft hij op, hier de beste start. Maar ook een beetje, omdat de rest een hele matige start hier. Ja, daar word ik mooi voor. En die ken het ik was broeken. Die had een net zo'n best kampioenschap. En wie er nou in te betiet, wie is dat? Dat is de hele mannen die weer omgeet. Maar ja, ik weet net waarom. Want of ze hebben op het tonnen zitten, dat ken ik vanzelfs. Maar dan, dat ken ik dan nooit startschot wezen. Dan maar je weer waarom. Het kan wezen dat ze die tonnen rekken hebben. Ze winnen wel heel krap daar. Ze zullen net voor niks waarom gaan. Dus... Het lijkt erop dat ze op de tonnen zitten had. Hele mannen, keer ze voor bij de pin in te komen. En dan is het lang waar die ik al kiest hier om stuurboord te gaan. Ja, en het scootje van Grauw hebben we nu in beeld. We zijn maar nog 40 seconden te gaan. Hier die een hele mooie positie, maar een god onder hun. Maar wat er gebeurde is het scootje van Wout zijn. Hier nog geen plakje. Die kwam van achteren. Die zieke het plakje om de Grauw. En die drukte ze een beetje op. En daardoor is de start van Grauw de vernieling in gang. En had de klassementsleider werk aan de winkel om bij de eerste te komen. Maar is alweer voordraaid. En draait uw stuurboord voort. Uit die vloot waai. Beziek erachter te komen. Ja, nu wordt het interessant, hè? Want nu hebben we de scootjes die straks als eerste in de buurt Daar komen is van Grauw. de wal. Grauw is vlak achter je en de woord. Ja, dan gaan ze nog het eerste volle verlen. Maar ja, we weten het net hoe de winst draait. Maar Jenne Woord en Snits weer mooi te start. Maar Grauw zit hier als een kogel uw stuurboord achter het Jenne Woordse scootjedel. En als ze verder net achter een heel soort oren-scootjesdel hoeven, dan jouwen ze net iets volle meters voort. Nee, dat klopt helemaal. Hoe meer dat je achter een oorscootje langs maakt, hoe meer meters je voortjouwen. Dus als je een keer achter in je del maakt, is net zo'n ramp. 12 treien is een grote ramp. Want die meters die je daar kwijtraait, die kom je te kwad bij de bopperste tonnen. En daar weten we, als je de krek voor langs ging, we hadden Justus jongen, we kunnen de krek voor langs. Is de wedstrijd gebeurd, zit je aan de goede kant van de streep. Kun je de krek net voor langs, dan wil je weer in dat middenveld opeten. En dan heb je gewoon een hele drege wedstrijd. Dus wat nou interessant wordt, helemaal boppen in, zullen we die 4 scootjes die nog steeds op bakboord gaan. Die ziek je die wal op en die krijgen mogelijk straks dat walvoordeel waar we het doorheen. En de scootjes hier, onder andere Grauw, die eigenlijk forceerd binnen, die net een fantastische start hier, die gaan dan jeder door de wien. Die kiezen voor die stuurboordslag om vrije wind te krijgen. Maar die krijgen straks ook wel een goede slag op bakboord. Dus we zullen straks zien dat zowel dus de scootjes op stuurboord als de scootjes op bakboord heel aardig op die eerste tonnen liekje. En dan is het vlak voor de tonnen pas waar het duidelijk wordt zal voor u in ieder geval welke van die 2 slagen het langste inblijft. Dus de eerste scootjes bij de wal liekje start te wijzen bij Jereveen en de Zuidwesthoeken en Jouweren. Jouweren die kiest helemaal voor een slag stuurboord uit. Dat benijdt hoe dat uitpakt. Die komen... Ja. Die komen aan zo'n bakboot aan, hè? Die maar even in de gaten houden. Het is nou ook Jenne Woord dat Trodewien is. Ja, en Jenne Woord die moest eigenlijk, want die had misschien een beetje les van de goede start van Snits. Maar in mijn beleving ben ze wat te betierd gong. En waarom zeg ik dat? Ze zijn nu net als eerste aan de rechterkant van het veld. Dus de meesten die het tergwoord krijgen, ben ze krijg wat te let. Maar ze zijn echt net op tiert of net 4 genoeg aan de linkerkant van het veld bij die wal. Dus in mijn eigen, ondanks dat ze een goede start hier, dus ze zullen net helemaal achterin roem komen, maar krijgen ze van beide krijg wat te let. En heb je nooit echt dat voordeel. En dan bestaat het risico dat je van beide kanten verliezen. Drachten. Ik wat beter uit de start dan orendagen. Maar het wordt pas bepaald bij de eerste bopperste tonnen. Maar Drachten kent die stuurboord voor Ljouwerdel. Dat liet je ze te kennen. Ljouwert komt er heel vier trots zetten. Ken die nou de tonnen berinnen. Ze komen bakboord aan. Moeten we del horen, maar dat is
meer om een winstschifting, denk ik. Maar nou hebben we hier de eerste bovenste tonnen in beeld. Hier onderin bij dat rubberboordje. En bij de oren rubberboord op ons hield. En nou ging er ik al een paar scootjes jeder. En dat is grauw. Denkt hij dan dat hij hem al helpt. Ja, dan is Ljouwert de vierde trossield. En dit is heel nieuwsgierig hoe dit uitkomt. Ja, we zien hier dat vooral Ljouwert en Lemmer, die hebben hier hartstikke mooi natuurlijk. Die hebben hier een soort wie een drachten, ik daarboven. Dit is precies wat ik bedoelde voor de wedstrijd. Dit zeg ik bij het inzielen. Hier liep het hartstikke mooi. De grote vraag is, bloot dat ik tot aan de bopperste tonnen of vallen ze er straks nog weer een beetje in? Want echt de skip, maar joh, ziet er heel mooi stuurboord, hè, zien we hier helemaal vooraan luidt Huzum. En daar luidt de Zuidwesthoeken en daar luidt Snits. Nou even zien, dat is de groep die hier vanuit de polder komt. Die luidt zo stuurboord, die heeft geen voorrang. Hier de Zuidwesthoek, die heeft geen voorrang op die scootjes op bakboord. Maar ze zitten volle dichter. De afstand tot de tonnen is volle dichter. Dan deze scootjes, want die liek je het volle verder langere afstand. En Jouweren zit er, Akkerum met Roddewien. Dan zetten wij Uzield, Roelof, best het bij me eens op deze drie scootjes. Dat die als eerste om de bovenste tonnen komen. En dan hebben we weer een paar scootjes die we, nou, nog net zo vaak voor ons doen, hè? Dit kampioenschap. Nee, het is Snits die hele goede zaken doet. Huzum misschien nog wel daarvoor, maar Snits had het heel goed die nu te start. Ik denk dat het en inderdaad... het is Huzum als eerste, denk ik. En dan Snits inderdaad en de Zuidwesthoeken. Die ken correct voor deze ploegdel. En daar wordt het straks ik heel nieuwsgierig. Want ja, daar ben ik een paar die gongen Troddewien. Maar die helen de tonnen net. Dus het de onderste is Jereveen. En de grote vraag is, kan die de tonnen helen? Want oors dan wordt dat een hele grote griebers bij die tonnen. Want dan zijn ze opsturen. Ze krijgen nog ik nog de smarige wien. Maar ze krijgen wel smarige wien. Maar de wien wordt er wel gunstiger. Ze kennen heger op. Maar de jouwer had ik les. Het is Huzum. Mooi. Johannes Meter, ik de oorskiert nemende skipper dit hier van het Huzum scootje. Zo fantastisch is het dat hij ik eens hebben een dijprijs naar huis gaan kennen. Je wordt er drok, je maar zien. Het is een Zuidwesthoek, die kennen er omheen. Het veen, het wordt krap, mooi een opschitter. Maar ze gaan ook gong. Het skip dreeuwt nog. En alles met hem heen. Dus Lemmer kent vrij zielen. Die kent er Boppendel, die houdt gong. Het liek het veen te slagen, maar dan lezen ze ook liek onder een heel soort turen. Hè? Ja, en die had een heel soort snelheid. Mooi Lemmer daar voorop en dan Ljouwert erachteraan. En dan ben ik benijd altijd ik een loefduel ontstaat. Maar wat een groot verschil is met Juster, is dat het zandglas is volle breder. Dus het is net voor de wien. Dus haast echt een beetje een hele wiensrak. En dat betekent dat het voor Jereveen volle moeilijker wordt om onder die zuilen uit te komen. Die gaan je wel last van hebben. Ze hadden tonnen krijg hellen, maar het wordt alsnog wel een heel dreig rak wat er nou komt. Waar is Grauw? We hebben Grauw nog net zien. Grauw die zit op het stuit op een ziende plakje ongeveer. Die zit er helemaal achterin. Dus we hebben het van de morgen al jet. Hij moet op een vierde plakje eindigen. Wil er al kampioen wezen, Joet? Nou, dat is er nog net. Dan, als het nou luidt, valt de beslissing morgen. Maar ja, dit is pas het eerste cruiserak. Dit is pas het eerste cruiserak. En we hadden vaker zien, als zij gewoon goede beslissingen maken, dan hebben ze nog een heel soort tijd om naar voren te zien. En het is natuurlijk even afhankelijk wat Jouwert doet. Dan moet Jouwert er wel voorlezen en dan ik op een eerste plak. Daarom het is, de voorsprong van Grauw is riant. Maar zij hebben eigenlijk hetzelfde hier net een goede start. Al dan net forceert terug wat zijn. Maar ze had hetzelfde die als Jennewoord. Jennewoord heeft wel een goede start, maar ze zijn daar terug het midden. En ze had van beide kanten correcte ledwesten. Ze zijn net op die het op de rechterkant voor de hege bakbordslag. Ze weer net op die het aan de linkerkant voor de hege stuurbordslag. Ja, en dan had ze van beide niks. En dan zit ze bij de laatste. Het is een mooi beeld, hè, dat het Huzum-scootje, die had ik een beetje rond te krijgen. Terug dat Jereveen de eerste tonnen krijgt net heliekoer, of krijgt wel heliekoer, maar ik zei ze opstuurde. Dan ben ze langzaam. Maar de oren worden daar ik heel bot terug hinderen. Dus iedereen wordt langzaam. En dan ontstaat er toch al voort een gotje. Maar de eerste twee treien Huzum, die had daar een beetje rond te van krijgen. Snits gaat hem mee. Snits wil jou het er net boppen ha.
Nee, en dit hebben we juist te zien. Eigenlijk precies, wie dat ik met deze 12 hier bij de Lemmer. Ja, daar zie je het. Daar zie je daar het zie je de Snits jouwer bij, een Snits zit erbij. En ik vind dat wel mooi om te zien, zodat ik gewoon consequent. Wij verdedigen die binnenkant. En wat ze hiermee ik bereiken, is dat het veld binnen kwart wit waarschijnlijk. Oh, dit is Snits voor u. We beginnen net een loefduel, want ze sturen u toch de baan uit. En dat je zo'n soort status krijgen kunnen, ja, dat is wel lekker. Want dan, als in een oor geen loefduel begint, dan kun je een kwart afstand zielen. De wordt altijd willen zijn de eerste bopperste tonnen. Wiels we toch zeggen dat er wel een gijpton in zit. Ja, gelukkig. En, dus er is wel een aanval of verdediging mogelijk hier in het eerste. Ja, het is dan net heel winserak dus, maar er zit wat voor de wien in. Of er wordt een hele aanval. Trog Lemmer die in. Die krijgt de wien blijkbaar van een hele andere kant als alle andere scootjes. Ja, en hier werd het wel bekende gedien. Alle scootjes op een rieger die zwaar je dat de wien uit de zuil helle wit. Daar gaan ze alle heel lijst van. Maar ik denk dat het publiek op de kant zich opmaakt voor een mooie show. Voor Starem 2. Voor Starem 2. Juster zijn we het. En toen ging het helemaal goed. Toen wist iedereen, ik ben aan de beurt. Nou bestoot de volgende. En het ging keurig. Nou kunnen we zien, als dat ik gebeurt, maar iets meer wien. Want je kan het nou wel bedenken. Maar er zit gong in dit schip. Ja, krijg je op die te gongen uit. Ben je in staat om de orenscouten rond te gaan die ze eigenlijk verdienen? We zeggen het toe en Staren bij Snits, die hier zelfs de fokdel, omdat ze skiën hier. En toch rekken ze nog in een positie die ze net worden. Ze houden die gong. En we gaan zelfs hier nu wel maar minder wegen te maken. Dat is een voordeel om die skip nog wat beter in de macht te houden. Ja. Dat vol wat meer in de macht, maar dat momentum zit er natuurlijk wel in. Wat je weer in het zuil van Lemmer, is dat raar of is dat de bedoeling? Nou, ze kiep je weer om, maar... Ik het alsof het wat leger stiert dan normaal, maar dat... Nee, ik verzin het. We zien wel het scootje van Grauw in dit beeld, die trog dat er toch een beetje loefduel ontstaan is en toch weer een beetje Snits en Ljout naar de zijkant toch weer wat heger, die op zijn minste aansluiting vindt. En dan geven we straks weer, we hadden juist te zijn, we gaan het seizoen. Er light geen gate in, ze maakt alle dezelfde kant om die tonnen. Dus nu is het super belangrijk, super spannend. Eigenlijk leidt dat hele middenveld, maar jenne wat lang waar wat zijn, Grauw, Lemmer, Snits, Ljout, het leidt alle in de eerste koord, leidt gelijk. En we zijn straks die ton om en dan zit je, het leidt al hier achter elkaar. En het eerste deel van de wedstrijd leidt dan in de plooi. Ondertussen ook dat zees is het wel Huzum. En dat is toch wel een mooi plaatsje. Dat Huzum de leider van het veld. Die leidt mooi voor. Als eerste bij deze wedstrijd komt. Want we zeiden al bij de eerste bopste tonnen. Ken je altijd eerst even wat zien hoe het leidt. Maar uiteindelijk is die Sarak de eerste onderwienste tonnen, dan wordt de volgende uiteindelijk bepaald. Hè? Dit drone shot is fantastisch. Hè? Je hebt ze al hier op Maria gelezen. De eerste fjouwer die ben los. Huzum had alles, die leidt ze wel aan de binnenkant en is vrij voor, had van geen les. Nee. Zuidwesthoek leidt ik mooi. Veen leidt boord aan boord, maar de Zuidwesthoek loeft wel wat op. Ja, ik denk dat ze proberen duidelijk te maken van wij lezen voor jouweren en dit shot is perfect. Nou kunnen we gewoon zeggen, lezen ze naast elkaar. Nee, Jereveen leidt duidelijk voor de jouwer. Dus jouweren maar er net tussen, met Jereveen rond te gaan. En ze zoeken de goed ontwan om die rond te nou echt grut te maken, zodat ze een goede boeironding maken kunnen. En het zure week wat de jouwer stuurt al wat ouder. Dus hier is Huzum. Noteren we op bij de tweede tonnenronding weer op het eerste plak. En had van geen lijst. Daarachter is een liedgroepje dat ik geen gekke dingen doet. Nee, maar nu ben ik benijd. Want deze treien dat Leeuwen, Zuidwesthoek, Jereveen, Jouweren. Maar hoe gaat het daarachter? Hoe gaat dat hele brede veld waarbij ze alle in eerst lezen? Hoe gaat dat uitkomt bij de tonnen? Die leidt de binnenste, dat is Snits. Maar we ze weer in hel aan de buitenkant. Of gaan ze nou gewoon op de grond? Grauw hoort al wat ouder. Snits. Er is geen ja, maar geen is hier vrij voor. Nou, het lijkt mij net. Want die zit ik nog een heel lang van de cirkel af. Dus ik denk dat ze wel wat leert haar van hoe het
Ja, op maar dit de staar begint. Maar ze zit in het publiek, pak de popcorn erbij. Dit wordt een grote chaos. En hier vallen 1, 2, 3 hele grote slachtoffers in deze situatie. Maar ik denk wel dat ze er net zien aankomen. Maar kan er in een achterdel pikken. Het is Akkerum eens even naar Skeren. Even zien. Die draait hem nou al in een achterskipdel. Ken die achter Drachtendel. Lid Drachten het gatje vallen waar Akkerum in kan. Het liep het er wel op. Die kan nooit meer zo hut omheen komen. En dan hebben we het linige skip van Pieter Meter van Akkerum. Die in één keer de turbo erop zet. En batst in één keer oer een heel soort scootjes in. Die zie het op het vinkentouw en zeer het gatje vallen. Waar het net zit, dat zijn de Grausters. Die komen hier heel min onder deze tonronding uit. Jenne Woord doet het net om, maar die ken ik al haast achter die opstekkerdel van Grauw. Die heeft het nou dwan. Die ken jij eromheen. Grauw komt hier net mooi om die onderste tonnen heen. Laat er leeg onder. Wordt Rick nog... Hij had hem wel op die weer op gong om net Jenne Woord ik nog hoe hem heen komen te litten. Maar... Nee, maar Langwaar had wel de rondtes. Die shit Langwaar, dan zullen we eens even een keer wat dat om meters kost het om daar onder die tonnes. Langwaar hier de romte laai gewoon helemaal net zo mooi in dit, maar ken nou in één keer het hele veld voorbij. Ze doen het overigens keurig. Er is geen één protestslagen, er is geen één rekken. Nee, en toen ik zei dit wordt één grote chaos bedoelde ik net zozeer dat ze botsen zoen of dat er ongelukken gebeuren zoen, maar je witte in zo'n situatie is er 1, 2, 3 scootjes die gewoon slachtoffer worden van de situatie. Wat mij heel erg verbaast is dat de Grausters een van die slachtoffers binnen. Vaak is dat het scootje die wel een mooie boeironding maakt. En die had nou wel echt een drege wedstrijd onhoorn. Op het 12e plak lezen ze ondertussen. Douwe Visser. We hebben nog een heel te zielen. Waar er ik slachtoffer van worden is Lemmer. Dan laten we ze maar eens even een beetje met elkaar opzieken. Het Veen, Lemmer, Ljouwert, Snits. En Grauver zelfs, de kampioenskandidaat, had natuurlijk een hele grote marge. Maar die oren, daar binnen nog meer podium plakken. En dan hebben we het vooral over de nummers 2, 3 en 4 en 5. Die alle heel deun op elkaar lezen. En we hebben al scootjes die heel plat op het water lezen hier. Dat is de Snitse Palm met al even loslitten. Ik nog wel even nieuwsgierig om te zien van hoe horen ze de skip moer aan. Want de wienversissing wie ik dat die 4, 5, mooi misschien uit shitters ont 6. Dus we zullen een spectaculaire wedstrijd zien. Ja, en die size die zien we voorlopig nog net. Maar we weten natuurlijk wel dat er steeds meer meters aan dat zeil afgevoegd worden. We proberen steeds groter oppervlak te creëren. En dat is mooi op het binnenwetter en mooi voor de lichtwaarwedstrijden. Maar dat betekent ook dat je hard en keren krijgt zodra er een beetje wien komt. En ik denk dat als er echt een size zit, dan krijgen we ellende. Maar ik als er een goede 4, een goede 5 staan. Ja, dan ga je er nogal aan om de boel onder controle te houden. En voor Huzum is het net zo'n moeilijke cruiserak. Want die hier alle rondte bij de eerste tonnen, of bij de onderste tonnenronde, die gaan 1 keer door de wien. Die proberen die ton in 1 keer rond te rennen. Net te vaak door de wien kost geen meters. Lange slagen maatje, geen last van oren. En terug dat het toch wat een griep is weer bij die onderste tonnen, verdienen ze gewoon een heel soort meters op de rest van het veld. En net gelijk op nummer 2, 3 en 4, want die hier en ik een soort tiert en een soort snelheid om die onderste tonnen. Maar die scootjes die we zeggen, zijn Lemmer, zijn Grauw, die gaan zoveel meters daarvan in. Ja, dat is natuurlijk ook alweer in het voordeel van Huzum. Huzum doet het keurig. En daarachter, er is de street. De Zuidwesthoeken, die had hier vliegen hier ik heel mooi zieltje. Ik zal het er even bij zieken, maar toen wie het zei, oh nee, dat wie alweer wat langer lien. Een periolien, toen waren ze 2 lien even mij. 2 keer eerste hier op Lemmer, dus ja, dit is hun wetter en wien ik wel wat. Huzum kan al een knikje ha. Die bezielt de tonnen makkelijk. Ze moet hem tonnen on stuurwoord lezen.
litten, de Stewart-ron jit het dan. Ja, en zij kennen dat wel, want ze lezen voor. Dus ze weten zeker dat ze net een bakboord skipje inkomen. Alle scootjes daarachter, die moeten er altijd rekening mee houden. Als ik daar de Stewart aankom, ken ik daar voordeel. Komen daar bakboord skipje. Dus het verbaast me net dat de Zuidwesthoeken en Jereveen dat die ervoor kiezen om hier hoe bakboord bij die tonnen aan te komen. En in dit beeld zien we ik mooi hoe dicht ze bij deze wal komen. Maar hier zien we ik dat het stikje wat ze langs de wal zielen. Dus we zien helemaal boven in beeld gaat de scootje hoe stag. Of door de wien. Zien de boordjes aan. Maar die hebben maar heel kwart profijt van dat waleffect. Dus dat is in dit rakje minder belangrijk dan in het volgende cruiserak. Zuidwesthoek. Die noteren was tweede. Treien. Jereveen. Fjouwer de Jouwer. Ik werd mooi erbij. En het Veen is nieuwsgierig. Die zit nou. We jouwen virtuele standen en die kennen wel eens een keer een heel iets beetje verschillen. Want nou binnen ze de hele tijd wel nog zat dichtbij elkaar. Kennen een heel soort verhoren. Maar dan is er maar nog een ziende punt tussen Jereveen en Ljouwert om het tweede plak. Nou, moet ik nog een duiver zelfs. En is Jereveen wel de Lemmer voorbij in het klassement. Jereveen liet het weer in zijn element te wezen. Juster al een valse start. En hier zullen we bij Grauw aan boord. Hoe is de stemming daar? Nou, mijn zinnenbril keert net goed zien. Nee, en hoe komen ze bij deze ton uit? Want ze komen op stuurboord. Lang waar kiezen net, daar had ik hier les van. Maar wie is dat groene scootje daarachter? Wie leidt daar op bakboord? Dat moet dan de Lemmer wezen. King Grauw daar verdel, ze sturen al op. Nee, ze weert het net. Ze weert het net. Ze maakt je nog een klapje. En de grote vraag is, we ze nou, want dit is eigenlijk een herhaling van zetten wat we op Grauw zien hebben. Lemmer die eerst rodden wie mooi en Grauw de nooi. Hoe volle pine is Lemmer bereid om hier een Grauw te gaan? Ze houden het keurig. Het gat is wel volle grutter, hè? Het gat is volle grutter. En dan zit ik maar een heel soort orenscootjes west dan nog recht mee horen. Maar ik Lemmer laat je achter in het veld op het ziende plak. Jenne Wout, die kroept er ik nog bij tussen. Want daar moet Grauw ik voor de kant. Ja, hier krijgt los een situatie. Draait Jenne Wout hem of je draait hem. Ja. Maar ja, daar hield het natuurlijk wel dat het gat aardig grut is. Jenne Wout is in dit cruiserak de meervoudig kampioen Grauw voorbijgang. Die wordt zijn daarachter. En dan moet er hier nog heel goed uitwieken. Ja, dat is de hele man, hè. Maar dit bent totaal andere omstandigheden als juster. Dat hoef ik net uit te lezen. We moeten even een klassementje op van hoe ze om de bovenste tonnen komen binnen. Het is op eerste plak Huzum. 2 de Zuidwesthoek. 3 Jereveen, Fjouwer de Jouwer. Die zit aardig dicht bij elkaar. Dan komt er een liefsgatje, dan zit er Snits. Zoals Drachten, Zoon Ljouwert, 8 Langwaar, 9 Akrum, 10 de Lemmer, 11 Jennevoort, 12 Grauw. En dan zit ik op 13 de hele mannen, 14 Woord zijn. Dus de kampioenskandidaat had hier, zoals het er nou in laat, zeg ik erbij, zijn minste wedstrijd. Ja, en op dit de finish is, en ik geloof net dat Grauw op het 12e plakje lezen, want daarvan zielen ze gewoon wel te hut en maken ze te weinig fouten. Maar ze maken ook wat foutjes in een wedstrijd, dat hebben we dit hier nog net zien. En zo'n 12e plak, stel, en dat is een grote stel, dat ze op het 12e plak over de finish komen, dan sta je behoorlijk op scherp voor morgen. Want als je dan nog een keer een slechte wedstrijd pakken, dan kun je niet een keer 12 punten naar de broek krijgen. En dan werd het in één keer wel weer spannend. Dus het hing het nog af van wat de oren dogen. En ze gaan nog een hele lange wedstrijd te gaan. Maar vooralsnog ziet het eruit alsof Grauw een hele drege wedstrijd voor zich had.
En dit rak luidt er wat heger in dan de vorige. Dus de vorige werd uiteindelijk gelukkig wel een voorde winsrek. Deze is wat meer hele wien. Dus hier just dat de scootjes wat minder dat loefduel aangaan. Die witte, dat wordt een hele toer om te redden. Ze zullen wat meer achter corona. En ze zullen zich voorbereiden voor het volgende kruisrak. Want daar is weer diezelfde afweging. Geven we eerst de zee op. De mar op, die maar op. Of maak we voort die slag naar de Walta. Hier sjuggen we de kopgroep. Ljouwert, Willem Zwaga van... Ja, we sjuggen hier even een reetvlagje bedrachten. Maar Willem Zwaga van het Ljouwerter scootje staat nou tweede in het klassement. Nou, virtueel nou op het... Ja, nog steeds tweede. Maar een 19e punt van het Vianar. En een efterstand van, op nummer 1 van een 12 punten. En maar we vregen hem van de morgen ik even, had hij nog kans had om kampioen te worden? Binnen 2 wedstrijden kan van alles gebeuren, maar dan moet het wel heel Spaans erin en vorm en dat is vaak net zo. Dus nee, ik denk dat dat wel zijn is. Zie je hem op Assen bij de start? Nee, ik weet net dat dat wel slim is, want ja, de rest zit er hier wachten natuurlijk. Dus ik denk wel lekker zijn eigen wedstrijd zien en mijn hoe het uitkomt. Je bent net helemaal fit, hè? Nee, al een paar dagen net. Heel dreig even. Is alles eruit gekotst. En het zag het heel langzaam naar onder. De eerste week beroerd en koorts en Joet komt alles onder eruit. Dus het is even een paar dagen hopeloos. Maar ja, dat heb ik wel vaker, hè, de tweede week. Ja, ik denk alle inzetten en boel en alles. Komt dat er dan toch weer 1 minuut. Hè? Maar wie dat ik de reden dat het juist wat minder gaat? Nou, als je juist wie op zich weer prima. Je zit hartstikke mooi in de start, gewoon ondergrauw en vrij en mijn gang fut. En hij pikt hem wat beter op in de midden van de start. En dat wie de hele tijd ervoor wie dat net zo wie die eronder. En hij draait hem boven me. Ik denk, nou dat is wel fijn. Ik heb wel lekker gas door de lijn en fut. Ja, hij treft hem even wat beter. En hebben we per inhalen letten weer in de wedstrijd. Dus op zich net helemaal ontevreden. Maar ja, hij shoot gewoon een plak in. Hè. Wat moet je daar aan doen? Dan horen geen fout maken. Dat is goed zield. Nou, Jerk van die bemanningsleden, dat is toen juist de sassie weer dat even spannend weer als van mij dan kost. Ja, al 2 dagen, hè, maar dat doe je wel. Ik lees, je krijg ik even bed of ik lees gewoon heel tijd plat en we rondreden met dan ben ik er. En Jens ik zie ik mijn adviseur, dus het zit ik al net op. Daar wordt het wel een stuk dreger van, maar ja, ik geloof net dat we er les van hebben. Want wat gebeurt er? Stel dat ze eens een keer net zielig kerst. Heeft een vervanger? Ik even nadenken. Ja, voor mij is Eldert dan 11 meter is dan, die heb ik van mij als reserveskipper. Ja. Maar gaat lang terug, hè? Gaat lang terug, ja. Nou, als ik zelf met sturen, dan ben ik denk ik dan al wel aan boord. Maar nee, zo slim is het net. Ik knap er aardig op, maar wel alleen maar kalm onder. Ja, net hele fitte Willem Zwaga hadden we daar. Hij doet het aardig, maar had een rode vlaggen, 10 drachten. En dat is een griffen bakboord steward west bij de bopperste tonnen. De Ljouwert laai uw bakboord. Dus ja, die hier had de makkelijkste verdediging, lijkt het mij dan, als je in de jury komen komen. Schum nou door de wien gaan. Ja, dit verrast mij een beetje, want ik wil krek zeggen van Ljouwert kiest heel doelbewust voort naar de onderste tonnen, gong ze door de wien. En ik toch die maatje die lange slag naar de Walta om letter in het kruisrak te profiteren van die stuurboordslag langs de wal. Dus het verrast mij een beetje dat ze hier door de wien gaan. Ik hier toch dat ze hem helemaal trots zetten zoen, maar misschien dat ze al jeder. Nou laat die tonnen, die eerste hege tonnen, laat ik wat efficiënt. We gaan nou op ton 4 hè. Dus die laat ik wat verder deze kant uit, dus dan zoen je het nog jeder zeggen. Die komt nog dichter bij de wal uit. Ja, terwijl wij wordt wie en gong ze nog een keer door de wien. Dat wie omdat ze eigenlijk riocht het scootje van de achter erop kregen. Dus geen vrije lijn ging, geen vrije wien hier en nog een keer door de wien. Maar het is hier het juiste scootje. Die wolde, denk ik, wat ik verwachtte hier van Ljout. Die gong ik vrij snel door de wien. Had een hele lange bakboordslag maken. En die komt straks zo stuurboord bij die tonnen. Maar het zou mij niks verbazen als hij het gotje naar Huzem behoorlijk ontverliet binnen. We weten natuurlijk dat zij de snelheid er behoorlijk in hebben. Ze halen een aantal wedstrijden, hut naar voren, shield. Juist een goede wedstrijd.
Ja, nou, dit bent volgens mij, maar nou bij jou ook maar een beetje op die expertise onder andere. Volgens mij is dit voor het skip van Jouwerik de beste omstandigheden die ze hak in. Ja, ik denk, en vooral nou dat ze ik die vrije wien ha. En de romwetter, huddere wien, breed skip en soort kantenmeters. En we zeggen toch wel dat hij gaat ik heel stabiel. We oren wel eens wat wif in het wetter lezen. Nou, we zitten hier bijna maar jou eronder, die toch wat schever, toch wat moeite met die vlagen. Terwijl dat ik wel een skip is die het hak in, denk ik. Maar het is wel zo, is dat Jouweren en Jereveen is x aan skip natuurlijk. Ziet er wel heel stabiel uit. Kan een soort druk handelen zetten zien. Dus zoals je dat Huzem het scootje van Jouweren nog oud in. En hoe lang in deze wedstrijd? Want het liep het erop dat Jouweren een beetje meer had. En Huzem gaat er nou nog wel rond van langs. Dus het vertekent een beetje. Maar het liep het erop dat zij wel de goede snelheid te pakken hebben. En ik verzin mij even mooi deze tonnenronding. Nee, het is weer de tonnen in maar we pakken. Dat is, we bak moet om voor de tweede keer de tonnen met de gele pet. En nou is Huzem er alweer en die had geen meter te volle maken. Nee, ik weet even in de war mooi hoe we de bopperste tonnen omgaan. We gaan een bakbord om inderdaad. En dat budget dat de Jouweren werk krijgt zo mooi en positief weer hoe mooi die zien. Die mat nog een keer, die moest nog 2 keer door wien, en nu nog 1 keer. Ja, en dat kost inderdaad nog wel even een soort meters. En dan liep het dat Huzem fantastisch raak. Zuidwesthoeken houdt het ik goed vol. Dat is ik even de vraag, hoe lang kan die het snelle scootje van Jereveen achter zich horen. Maar vooralsnog worden de verschillen langzaam wat grutter. En ziet het er voor Huzem fantastisch uit. De Zuidwesthoek. Weer als tweede om de tonnen. En hou het staan. Hier op de Isselmaar bij de Lemmer. Maar hij wordt even nooit zitten. Toch Sietse Brouwer van het VN. En dan vallen er al wat gatjes, hè? Ja, dat zie je. En dat ontstaat dan toch echt wel terug de route weer. En dan, omdat je al dezelfde kant op matte, dan loopt dat langzaam wat uit elkaar. Je haalt last van elkaar, dus dat valt op een gegeven moment een beetje in de plooi. En dan wordt het heel moeilijk om een heel soort meestal in te helen. Dat maakt het Joert interessant om te zien wat het grauwste scootje nog bereiken kan. En we hadden al een soort door hun hand, maar dit is eigenlijk de eerste keer dat we ze serieus in de problemen zeggen. Want dus verschillen weer grutter. Dus je kan net zomaar in 1 keer even 4 of 6 scootjes inhalen. Ze zullen het in je voor in je dwam matten. Maar zoveel kansen binnen net. En dan pakken we weer even een virtuele stand erbij. Want dat mooiste staat er gewoon in de laatste race van dit SKS kampioenschap. Lloyd van Zels, grauw nog heel tijd op Ien. Op het tweede plak, op het stuit, is het Jereveen. Die is echt Ljouwert voorbij. Dus die is 2 plakjes omheen geschoten. Op zo'n 30,9. Ljouwert dan op het derde plak. 39. Er zit dan al een inziende verschil tussen. Of een 29. En een Lemmer op een 4e. En Snits op een 5e. Maar ik zeg het nog maar een keer. Virtuele stand. We sjurren even naar waar alle skippen er nou al omheen binnen. Het is vanzelfs Huzem Bepien 2, de Zuidwesthoeken 3, Jereveen, Fjouwer de Jouwer, Snits op een 5e plakje en Drachten op een 6e plakje en Langwar zo'n. En nu sjurren we de Lemmer zit er nog voor. Lemmer had een hele mooie slag maken in de drak. Ja, die shit in 1 keer hier een heel soort skippen voorbij. Nou, hij woe wel cadeautjes, hij zei er van de morgen verlaven omdat er hier die wie. Nou, ik weet net dat er een cadeautje kregen had, maar hij pakte hem in ieder geval mooi uit. Ja, en het is het scootje van Ljout wat hier een stapje waarom dan, maar in dit cruisak. Dus die 2 keer door de wien en een beetje door het midden.
Ja, ik ben toch bang dat het hetzelfde verhaal is als het eerste cruiserak wat we hier. Dan ga je van beide kanten krijg niks. Dan ben je nog 2 keer vaker door de wingong als de chinstanders. Dat kost ik meters. En dan geef je dat battalion. Hoe goed je bent, hoe snel je skip is. Daar betel je gewoon de prijs voor. En die rekening krijg je bij de tonnen, want dat is je het. En wat ik opvalt, is het grauwste scootje, waar we nou rjocht zeggen, dat komt maar daar net waaien. Komt er nog net waai. Die looit nog heel tijd op een 12e plakje. Ja, en zo makkelijk is het net, want dat haast maar deze baan. De wind is krek wat verder links dan dat we al hier hopen. Want als die iets tot hier op een gat komt, dan hier is er een hele lang cruiseraken. Hier is er een hele lange op een delbaan inlezen in. Maar de tonnen rjocht naar maar de bovenste tonnen rjocht naar de Iselmarta. En dan de gate voor het publiek. Dat is net zo, dus het wetter wordt wat sneller. Dus we zijn al, de keuze voor het zongles is eigenlijk hartstikke logisch. Maar het nadeel daarvan is dat de cruiserakjes bij zakwat, dat er helemaal net zo heel vol in zit. En als er net zo vol in zit, valt er ik net zo vol in te hellen. En dat is het probleem waar Grauw nou maar zit. En we gaan heel vaak heel positief westoerzen omdat ze dan in een plakje winnen. Er is een kans. Pakken ze weer een plakje, Dat moet ze nou ik doen. Maar het wordt steeds moeilijker, want het loopt steeds verder uit elkaar. Ja, we hebben hier weer een fantastisch drone shot. En we zien dat Heerenveen sneller rent dan de Zuidwesthoeker. Die lijn erachter bij de vorige tonnen. De vraag is, want we zien hier, als je nou een denkbeeldig lijn loeken van de achterkant van Heerenveen naar de Zuidwesthoeker, dan loopt de Zuidwesthoeker daar nog krek voor. Krek wol, krek net. En in zo'n situatie, als het krek wol, krek net is, dan gaat de jury ervan uit, dan is het krek wol. En dan zoer de Zuidwesthoeker rjocht haar op rondte bij de onderste tonnen. Maar het is nog een stukje te gaan, maar Heerenveen maakt dus echt duidelijk voor de boeg van de Zuidwesthoeker lezen voordat ze er daadwerkelijk voorbij binnen. Maar het is wel heel lastig, hè? Want ze komen, hoe verder als ze voorkomen, hoe meer wien als de uit de tuig van de Zuidwesthoek krijgt. Dan mag ik alweer beginnen te loeven om een vrije wien te krijgen. Ja, en dat was nou ik weer net, want ze loeken krek een gotje naar nummer 4. En als je dan weer machine 2 in een loefduel belanden, dan kost dat misschien wel wat meters. Aan de andere kant, er zijn net zo volle kansen om in te helen. Als je dan zo'n kans krijgt als deze, ja, dan mag je er ik voor gaan. Dit is het rak. Ik weet net dat het de laatste is. Daarmee ben ik misschien iets te negatief. Maar dit is wel een heel belangrijk rak voor het grauwste scootje. Want we zien het hele veld voor de wien. Als je hier een meter naar voren kist, of een boordlengte naar voren, dan ben je echt een soort tot inhalen. Dus als je in een cruiserak heel goed gaat, dan is het altijd nog maar de vraag, ga ik de goede slag en hoe gaat het aan de andere kant van de baan. Maar voor de wien ben het een soort van netto meters. Elke meter die je wint, die je maar. En dus dit is een belangrijke voor Grauw. Ja, en terwijl we dat zeggen, is dit fantastisch. Huizen met alle rondte, maak het een mooie boeironding. Zorg je dat je aan de wind, kan iets verder, loop maar aan, doe maar. Aan de wind langs die boei. Ja, en dan is het heerlijk zien. Van de week hebben we de term champagne sailing. Dit komt heel dicht in de buurt ervan. In elk geval voor Johannes Meter. Ja, het is Veen dat vindt dat hij vrije romte had. En gaat nou al omheen. En dat had er ik, want de Zuidwesthoek kan hem net rijden als zou er het wollen. En dat is het bewijs dat je de romte had. Hè? Ja. Die tonronding zal net fijn wezen. De tonronding is net fantastisch, maar ik denk dat Heerenveen op dit moment denkt, dan maar een iets mindere tonronding. We zijn in ieder geval de Zuidwesthoeker voorbij. Ze zijn het net helemaal mooi, want de Zuidwesthoeker die zetten met tussen. En het Heerenveen liekt het ik nog rond te litten om dat gebeuren te litten. Dus ik denk dat ze hier ikzelf net helemaal zeker wisten van koert nou wel, koert net. Heerenveen neemt het zeker voor het onzekere, die neemt hem iets rommer. En de Zuidwesthoeker denkt, daar zet ik hem tussen. Dus dit keer ze oud van zonder protest waarschijnlijk. Je zou erop protesteren kunnen, maar er is net zo heel veel gebeurd. Maar het is wel het Heerenveen, wat hier een hele serieuze onval doet. En nou is ik even nieuwsgierig om te zien van wat doet zo'n scootje van Heerenveen. Die kan heeg, die kan kniepen. Ja. Een Zuidwesthoek had wat een legere koers en krijgt dan snelheid. En nou kunnen ze ten koste van hun snelheid even wat hichter pakken. En dan liek het de Zuidwesthoeker wel heger te lezen. Maar die krijgt al hier draaiende wind uit dat tuig. En ik nog vanuit het wetter
waar ze inkomen. Ja, en het is een soort golf waar ze dan toch heen moeten en dat slag het net. Hè? En dan zak je er langzaam achter. We zien dat de Jereveense slag het. Ondertussen draait Rinus de Jong als vierde om de tonnen. Hij had ik van geen lijst. Daarachter zitten Snits. En daar zien we het al. De Zuidwesthoeken kan dat net horen. En kiest ervoor dan maar vrije wind te zielen. Ik denk een belangrijke beslissing. Want anders zak je er alleen maar verder achter. En het Jereveen kan zijn ideale slagmaatje naar die dicta. En Sil, Griff, een hele serieuze ongeval dwan op het plakje van de Zuidwesthoek. Ja, en dan de volgende scootjes die komen, dan hebben we hier eerst Drachten en daarna het clubje met Snits en Lemmer. Of Snits, Drachten, Lemmer mag ik zeggen, maar daarachter, en dat zien we nou fantastisch in beeld, ontstaat weer een beetje in het lieds wat we in het eerste kruisrakje zeggen. Dus toch weer even 3 of 4 scootjes bij elkaar. En we weten het inmiddels, scootjes bij elkaar heel langzaam. Dus dat is vervelend in dit geval voor Langwaard die daar een beetje ophouden wordt. Het jouwt mogelijk grauw weer de kans om een beetje aansluiting te vinden. Want hiervoor rint het langzaam steeds verder uit elkaar. Hier worden de gaten steeds groter. En daar zit nog heel tijd grauw tussen. Ja, het lijkt wel dat ze een plakje winnen. Ja, wat te pakken, hè? Maar ten koste van wat, hè? Want dit wordt het lang. Dus ja, ze winnen hier een plakje, want ze zitten aan de binnenkant van de tonnen ten opzichte van Jennewoord. Maar dit wordt het lang voordat je alles en iedereen rond te jammatten. De Langwaard had helemaal geen druk meer daar in het zuil, maar die loopt wel binnen, dus iedereen moet daarop wachten. Ljout kan er net voordeel, dus die zal mogelijk slachtoffer worden van deze situatie. Maar omdat die skip elkaar zo langzaam maatje, kan de binnenste ik net zo snel voort. Ja, en dan is dit weer alle ingrediënten voor, net voor ellende, maar wel voor een hele drege positie van potentieel Ljout. Die probeert maar een heel soort snelheid onderlangs te draaien. Daar komen ze misschien ook wel heel vier mee. Maar je had dan wel weer een moeilijke uitgangspositie in het volgende rak. Maar ze gaan er wel voor en dat is eigenlijk de enige optie die ze hebben. Langwaard had geen probleem. Die is wel heel bot oud remmen. Maar die komt je nog wel goed om die tonnen. Grauw, ik weer maar de opsteker achter Akkerum. Dat zit beide tonnen wel weer loswezen. Maar die komt er gewoon net goed uit. Is Douwe Visser dan toch gewoon een mens? Een gewone zieler. Zou heel ze niet in. Mooie minne daai. Zijn minste daai wie een achtste. Ontnota. Maar dat liep het juwe te verhoren. Ja, en hier hebben we wel een ervaring. Een hele mannen. Oei, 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 oei. En dit gaat helemaal mis. Kon ze het hele mannen wat zijn. En waar is er nog meer slachtoffer van? Jennewoord. Jennewoord hier tonnenromte. Wordt een bezieken ertussen te komen. En de hele mannen stuurt hem terug. De ervaring, zodat wij het zien kennen. Wie Jennewoord vrij voor. Ja, dit is onvoorstelbaar. En dit is een onvoorstelbaar. Ze achter in het veld, Jennewoord wie voor. Die liet grauw alle romte. Waarts een, die draait hem ertussen. En de hele mannen komt van achter. De waarts een, ja, en de hele mannen, ja, dat is nog maar de vraag vanzelfs. Die komt wel een heel eind vanuit de cirkel wij. Op het stuit dat ze die cirkel invaren, liep het toch dat waarts een er eerst in zit. En hier dus eens rond te hamatten van de hele mannen. Ik vind allebei de hele mannen en wat zijn. Je kan je gelijk denken dat je gelijk hebt, maar je kan net zo
zat dwars wezen dat je dat met een oorvaring besluiten. Je moet ten alle tijden een oorvaring voorkomen. En deze twee die sturen gewoon op Corau, shirt gebeuren. En ze wieken allebei er net uit. En daar wordt Jenne Woord er de slachtoffer van. Want daar varen ze gewoon achterop. Ik vind dit echt schandalig hoe ze hier bij die onderste tonnen met elkaar omgaan. Dat kun je gewoon net dwan met zulke skippen. Huzum had daar geen last van. Het lijkt het dat wat zijn tegen bij Huzum in de buurt zit, maar dat is een heel vertekend beeld. Want Huzum is alweer onderwijs naar de heel Wienseboei of de onderwienseboei. En de Zuidwesthoeken en de Jouwer zitten heel dicht bij elkaar. En Snits komt hier op bakboord. En ken de Jouwer voor Snitsdel? Nee, dat ken hij net. Want Rinus de Jong kiest ervoor en een heel wies besluit om maar even een slagje omheen te maken. Troddewien, dit was ze keurig. Ze had bezocht. Maar Snits schoot je weer een plakje op. En dat gaat ten koste van Rinus de Jong. En dan hebben we ondertussen en ik concluderen kennen dat Heerenveen de Zuidwesthoeken voorbij is. Definitief. Ja, en wat we daar nog aan toevoegen kunnen is dat de meters die Zuidwesthoeken daarna verlend had in dit kruisrak terug die 2 keer extra Troddewien. Dat is wel een heel soort. En een foutje maatje is net erg. Een scootje wat langskomt is net erg. Maar als je daarna slechter ziel gaan, dan kan het heel hard gaan. En ik hoop echt van harte dat de Zuidwesthoeken zich herpakken kan. Ze krijgen nou een beetje lucht, want Jouweren zit er heel dichtbij. Maar terug de bakbord-stuurbord van Snits en Jouweren krijgen ze een beetje lucht. Maar ze gaan een heel soort meters verlend ten opzichte van Heerenveen. En daarvoor ook al ten opzichte van Jouweren. Dus ik hoop dat ze zich herpakken kunnen en dat ze voor in Mooidwam die ook kunnen. Ja, is goed. Ja, dit zijn de beelden van Simmer in Friesland. Het is lekker waar, er zit mooie wien en het is goede temperatuur. Dan krijg je alle ingrediënten voor champagne sailing. Waarom naar de wedstrijd? Zien we dat het grauwste scootje, die had natuurlijk profiteerd van de ellende achter zich. Hij weer er al voorbij. Maar die 3 scootjes, helemaal Woord zijn en Jenne Woord, die had behoorlijk wat averij op roen. Het scootje van Ljout hier een hele matige onderste tonne. En dan liep het inderdaad dat het scootje van Grauw de eerste 2 plakjes rond opschoven is. Ze wien het ziende of bij de vorige tonnen. Mogelijk hier weer een plakje. Dus ze zijn nog net uitschreeuwen voor deze wedstrijd. Ja, en dit is wat we ze graag zeggen. Mooi, strak, oornewien erlangs. Ik heb wel het idee dat het scootje van Heerenveen, ik hut get, dat hij in de eerste omloop of in de eerste route een beetje ophoudt binnen soms terug de Zuidwesthoeken. En dat we nou echt zien kunnen wat hun snelheid is. Maar vooralsnog een prachtig plaatje dat het scootje van Huzum zo mooi en zo lang de koppositie houden kan. En dit gebeurt al hier terwijl de achterste scootjes nog bij de bopperste tonnen komen matten. Dus het verschil van het veld wordt nou wel echt zichtbaar. Kom op. Heerenveen wordt er razen. Commando's. Ritme. Daar gaat het om. Maar ze doen het heel goed. Nou, hier op Lemmer. Ze liggen stevig op een 2e plak. En wat kennen ze nog dwan om Huzum te bedriegen? En wel een mooi weetje is dat het zo de eerste overwinning van Johannes op Huzum wezen. En de eerste overwinning van Huzum zo'n 2013. Dus ja, we zitten hier naar historische beelden te zien. Als het slaget, zou dat natuurlijk een fantastische kroon wezen op het werk van Johannes Meter, die dit hier voor het laatst op het Huzumer scootje zit. Grauw hebben we in beeld.
Ja, Grauw had een knappe slagmaker. Die profiteren maximaal weer van de foutjes van Oren. Dus de chaos bij de onderste tonnen. Ljout die daar net zo lekker uitkwam. En ze komen ook nog op bakboord bij de bopperste tonnen terecht. Waar trots uiteindelijk ook nog het scootje van Akrem inhelje. Die verliest daar toch ook nog het scootje van Ljout. Dus in dit geval weer de scootjes die op bakboord bij die bopperste tonnen uitkwamen duidelijk in het voordeel. Dus op dit moment hebben we de klassementsleider Grauw op het 9e plakje en Ljout eigenlijk de eerste bedrieger op een 10e plak. Nog steeds achterin, maar van een 12e plakje inmiddels al opschoot naar een 9e plakje. Jappie Visser van Snits. Wat een wisselend kampioenschap. Al een 2 eerste plakjes, maar ik wat mindere wedstrijden. En daar toch staat hij wel in de top van het klassement. Maar nog net boven. De jouwer shirt dat erachter hem op een hielen zit. En dan ben wij benijd waar de Zuidwesthoek bedaar is. Ja, die zit nog op het 3e plakje. Dus die had er hem houden? Die had dat nog houden. En we zien een keer mooi in beeld het grote verschil tussen eigenlijk de eerste size, die al om de onderste tonnen binnen, maar Drachten nog 6e. En dan hebben we alleen maar een beetje in niemandsland die nou om de tonnen gaat. En daarachter echt een heel eind niks. En dan krijgen we het rijtje Langwaar, Grauw, Ljout, Akrem. Dus ondanks dat ik zei dat Grauw al mooi opschoten is, naar het 9e plakje, zit er wel een heel groot gat van Langwaar naar de Lemmerta. Dit is de strijd van de subtop met Drachten die door de wing gaat. En de jouwer die daarop verdiedigt. Die voort mooi gaat, voort verdiedigt. Lemmer had eigenlijk van het ILS, maar dit had je het liefst dat je voorop lezen. Dus we kunnen ook wel even zien wat hun eigen snelheid is. Dus zeker met Drachten en de jouwer die door de wing ging binnen, had Lemmer eigenlijk een makkelijke keuze om nog een eindje terug te zien. En die kiezen dan automatisch al een beetje voor de oorvallen, omdat ze een orenslag maatje dan Drachten en de jouwer. En ze gaan dan net door de wind. Dus Drachten en Jouwer hadden beide een beetje verlen, een beetje investeerd, maar ik eigenlijk zei om door de wind te gaan. En het scootje van Lemmer kiest ervoor om nog even terug te gaan. Die winnen per definitie al een paar meters. En dan is straks weer even de vraag, is het dan de rechterkant van de baan of de linkerkant van de baan die uiteindelijk uitbetelt. Maar het eerste liedse slagje is voor Lemmer in het begin van dit kruisrak. De Huzum is alweer door de wien, dus die had de slag helemaal aanmaken uit Gemalta. Fantastische beelden natuurlijk. Nou had Jereveen een keuze te maken. Draaien we dan mooi, zodat we daaronder lezen, of geven we even een stukje terug, zodat we boven de lijn van het Huzumerscootje lezen. Want je wil wel vrije wien, dus ze zullen hier net door de wien in. Dan had ze er heel wat les van, dus ze zullen dan over kiezen, rjocht erachter of krek iets heger. Het is natuurlijk wel een aardig gatje. Ze zitten ongeveer op een lietse 100 meter erachter. Hoe verder voort, hoe minder lest ze zelfs. Maar het is natuurlijk al volgens mooi om te zien. Ze zijn ietsje heen gedraaid inderdaad. Een beetje heen. Om te zien vaak, je hebt wel eens van die mooie satellietbeelden. En dan zie je wat voor verstoringen die wij net zien wat er in die luchtlagen bad. Van wat er uit zijn tuig komt. Ja, en hoe lang dat wordt. Dus hoe heger dat het is, hoe grutter dat effect is. En natuurlijk als het helemaal gelijk had, als je er vlak achter lezen is dat effect volle grutter dan als je een eindje afstand had. Maar in dit shot zie je het. Ik dwars te zeggen dat Jereveen had lest van het Huzumerscootje. Net zo heel volle, want ze lezen een beetje heger. En ze lezen er al een eindje achter. Maar ze hadden gewoon lest van, want die wien die komt uit dat zeil van het scootje van Huzum. En die is wat turbulent, die wordt wat verstoord. En die verstoorde wien, die komt in het zeil van het scootje van Jereveen terecht. Dus ondanks dat het effect wat minder groot is op deze afstand, heb je er wel lest van. Dus ik snap heel goed dat ze ervoor kiezen om wat heger te gaan. Als de baan langer was, hier ze denk ik nog heger gaan. Maar waarschijnlijk lezen ze al op de leelijn. En dat is de lijn die je hebt om in één keer de tonnen aan te zien. Wil ze toch zorgen dat er wat orenloft komen? En ja, daar kan ik oren wien uitkomen. Hè? Dan, als het een schienne loft has, dan zal hij wat stabieler wezen. Maar je kan er wel aardige skiftingen uitkomen. En dat is even een buiken wat je een beetje achter Lemmer langs gaat. Maar kan hier ik voor ooromstandigheden zorgen. We zeggen het juster met de hele mannen. Zo lang mooi, een groot gat op kop. En kregen toen even een keer de wien heel min te wiels
Heerenveen hem wel mooi krijgen. En wie je samen zien positie kwijt. Ondertussen zitten we alweer wat verder in de wedstrijd. En is de jouwer hier ik al een stuurbootslag begonnen. Nou, de bovenste tonnen en nemen we maar even op hoe de stand op het moment in de wedstrijd is. Het is in Huzum 2 Heerenveen, 3 de Zuidwesthoek, 4 Snits, 5 de Jouwer, 6 Drachten, 7 Lemmer, 8 Langwaar. En op een jongere plak, een linjeplakje omheen geschoten nou, Lloyd Grauw, 10 Ljouwert, Alve Akrum, 12 Woord zijn, 13 Jennewoord en 14 de hele mannen. En deze treien zie je te mooi elkaar in de klins, de laatste, bij de onderste ton en wie er een dikke onervaring. En het is nou Huzum wat alweer om de bovenste tonnen komt, maar het gatje wordt Lietser en Lietser mooi Heerenveen. Ik denk dat ze op het scootje van Huzum mooi grutte eigen naar de klok zeggen en nooit comité zeggen. Als het te lang wordt, ben ik bang dat ze een hele zware kluif krijgen aan Heerenveen. En ze binden er net, het moet alleen nog gebeuren, maar vooralsnog doen ze het super. Maar er zit wat meer snelheid achter hun. Dus zeker omdat ze elkaar net meer in het paard zitten daarachter, ben ik bang dat dat gatje langzaam maar zeker een beetje lietser wordt. En hetzelfde geldt eigenlijk voor Zuidwesthoek op het tredderplak, maar Jouwer en Snits daarachter. Hoeral thuis. En daarachter Drachten. En het rechtste scootje, 2 hier verlien. Nog heel uitelke West, heel verbouwd. Alles er rij op om optimaal te profiteren van de nieuwe formule. Maar presteert wat teleurstellend dit hier. Hoe vindt skipper Jeroen Pietersma zelfs hoe het gaat? Ja, hier boel slecht. Hartstikke waardeloos eigenlijk. Maar ja, kleer. Ik weet niet wat ik over Ferrari kent. Dus we moeten het maar pakken zoals het is. Ja. Geen idee waar het om luidt? Nee, eigenlijk net. We hebben al van alles geprobeerd en hij wil gewoon met heel stil waar gewoon net op gang komen. Als wat waait is prima, maar daarna net. Maar we hebben wel wien gehad en dan zit je hem net in de vooruit. Ja, maar dan hebben we wel hoe dat bestaving komt prima in en dan krijg je een protest. En hoe dat wat zijn, komt het prima. Ik vier geweest met wien en ja, dan is die vol onafelijker. Dan heb ik geen last van dat hij net op gang wil komen. Nou hij hem net ouder hier, maar die daarvoor een heel soort verhoren aan het scootje. Dus dat heeft net geholpen? Nou ja, het verhoringen die ons scootje die dat is gewoon hoe je dat herstelwerkzaamheden. Dus dat ja goed, er moet nou echt wel wat gruts gebeuren. En er ben druk achter het scherm ben daarmee bezig, gelijk het zou maar zeggen. Ja. Het ken ik aan de meesten lezen. Het ken, ja zeker. Je moet er zelf een keer de spiegel kennen zien, dus dat doe ik dagelijks. En wat is just dan? Een prachtig mooie kerel. Ja, nee, gewoon er is nogal wat gebeurd al een keer. Dat geetje wat in de kop zit, dat kan misschien ik mij doen. Het moet ik gewoon het per dag beginnen. En ik doe het. Wie krijg je 4 uur, u zit er 4, kan best wel leuk worden. Ja. Maar Heerenveen op 1 en Grauw op 8 daar hebben ze. Ja, dat wie een beetje gelaten, een Jeroen Pietersma. Die wat meer verwacht het nog. Wil zij nou om de bovenste tonnen heen draait en de rede protestvlagen erin had. Dus ja, daar ken ik nog een heel soort verhorie, Juwet. Want we hebben wat meer vlagen sjoen, maar dat ben net de skippen die voor het kampioenschap mooi gaan. Al is het Ljouwert er ik bij, maar die zielt op het stuit helemaal achterin. Waar helemaal voorin zielt is dit scootje. Huzum. En we zeiden het al. Nog nooit eerste worden in een SKS kampioenschap. En dan is het, hebben we het over Johannes Meter, op het Huzumer scootje. Ja, van start tot finish. En de Zuiders krijgt de klassementskandidaten binnen inderdaad net
net belutsen bij de protestsituaties. Maar het had natuurlijk wel een grote impact. Want als mocht er een scootje tussenuit vallen door een protest of door een disqualificatie, dan betekent dat automatisch dat de scootjes die daarachter zitten een plakje opscowen. En op die manier wordt het verschil tussen de Vossen en Grauw en Ljout die op dit moment achterin zitten, wordt weer wat lietser. En dan had het wel impact op het totaalklassement uiteindelijk. Daar is Grauw. Die zielt in die als joggende nou om de bovenste tonnen heen. Ja, ze hier even een oorval op Langwaard. Ze kon iets heger uit de onderste tonnen. Ze kon wat jeder door de wind, maar uiteindelijk is Langwaard er toch goed heen zielt. Maar just wat, dit is weer het Grauw wat we kennen. Druk zetten op het zinstander en dan zodra het zijn foutje maakt, dan ben je er langs. Maar vooralsnog had Langwaard prima staan. In dit rak zal het een stuk moeilijker worden, zeker met 2 scootjes. En het volgende cruiserak gaan ze een volgende kans. De verliezer van deze grote slag, zeggen we, krijgt even Jenne Wout. Wilshuizem. Alweer om het tonnen heen draait. Maar dit is net de beste. Dit is een foutje. Dit is wat mij betreft echt een fout. Als je een onderste tonnen ronde en je maakt nou nog de score doorheen. Het kost nou net voor het iets, hè, want ze lezen riant op voorsprong en al je mooi. Maar hier is iets net helemaal goed, want dit weet ze zelf, ik word dat dit net de bedoeling want is. Nog heel tijd is de score net hoor. Nou is pas de score hoor. En als Jereveen dat aan goed doet, dan kunnen we zien dat die daar daadwerkelijk wat winnen en een hegere lijn heeft. En dit gebeurt alweer terwijl de helft van de vloot nog in het vorige rak zit. Maar het vind komt wel heger uit, dat wel beter. Dat zal ik wel lastig wezen. Want we zeggen, de wien is aardig gewoon hè. Maar die pak je gelijk al een aantal meters hichten. Ja, ze komen wat heger uit. En dan is het voor Huizem te hopen dat ze echt nog net een beetje een winddraaiing naar rechts krijgen. Want wat je zo'n verwacht is dat ze in de rechte lijn lezen. Ja, en we zeggen nou dat is gewoon net zo. Jereveen leidt wat heger. En dat moet in principe net kennen. Als allebei een goede tonnenronding hebben, lezen ze recht achter elkaar. En we kunnen wel stellen dat het een redelijk stabiele wien is op het stuit. Het is net een wienskifting of wat ik maar dat veroorzaakt. Zoals de juster wil zeggen. Dit is gewoon een onnodige fout. Want ze haar rondte, ze kunnen gewoon die tonnen heel rond aanzielen. Dus, ja, er is grif wat misgong op dekken of even iets in de knoop of even wat oors dan is er geen reden dat dit gebeuren moet als je saffelen rond te gaan. Het gat wat ontstaan is tussen nummer 2 en nummer 3. Zuidwesthoeken houdt nog steeds stand, ondanks de druk van Snits en Jouweren erachter. We zullen even zien hoe het met hun tonnenronding is. Minder van belang, want het verschil met de 2 koprenners is wel heel groot worden. Maar wel van belang voor het verdedigen op Snits. En we zien dat dit een stuk beter is. Die gaat jeder de scoren dicht. Die vaart jeder een hege hoek onder de wien. En dan is er voor Snits geen ruimte om hierin te hellen. En kan die op zijn best recht in die lijn komen. Ze bent ik al wel in je zo'n slag nou, in je slag naar de Walta. Er is nou geen reden om door de wind te gaan. Het is ik net dat je les staat van oren. Het veld is gewoon een beetje uitrekt. Het wordt nou een beetje achter elkaar aanzielen. Er komen nou wat minder kozen omdat scootjes net meer les van elkaar hebben. Alleen nog als het profiteert van fout van oor. Als dat nou juist van, nou ja, ken Huizem dit lietse foutje van het te let, de scoortonen, wat een minder tonnenronding. Sjen dat het Jereveen er nog wat me kent, maar het is nog de hele tijd ik meen eigenlijk een beetje te let dat zwut erin, want het maakt je gewoon dwan als je in het voorde Wiense rak zit. En nou de volle druk op het zwut, het hele schip drukt erop. En
helemaal bovenin zeggen we dat het veen wat heger loopt. Maar de slag is hetzelfde. De slag is hetzelfde en ze lezen er ik nog wel degelijk achter. Maar het zijn dit soort lietse foutjes die uiteindelijk optellen. En dan ren je het risico dat dat skip dichterbij komt. Dan krijg je er niet voor de miserak wat les van. En dan zit er misschien nog een oorval in voor dat eerste plak. Wat net onbelangrijk is. Want dat is weer een extra skip tussen Heerenveen en Grauw. En Grauw loopt nog steeds, ondanks dat ze net zo goed doorgaan in deze wedstrijd. Maar loopt nog steeds op koers om Joert nog kampioen te worden. Maar als het Heerenveen deze wedstrijd winnen kan, ja, dan wordt dat weer een slagje moeilijker. En hoeveel scootjes hebben we erachter die een vlaag in het wand hebben? Want dan weten we dat is Drachten. Die hier een vlaag in het wand en die wie Tjinljouwert. Die zouden dan weer tussenuit vallen en dat zou dan weer in het voordeel van Grauw wezen. Ja, dan zit er één skip minder tussen Heerenveen en Grauw. Werd toch het verschil in het klassement nog steeds onoverbrugbaar bloot voor de nummer 2. We zeggen dat Grauw het webbebieren had en die liekje duidelijk wat meer snelheid dan Langwaar. Maar ja, kom er maar eens langs. Meer snelheid is in je. We zeggen het ik wel eens in de autoracerijtje in het Wurg, waar een soort mensen nog zeggen. Je kan snel wezen en erachter zitten, maar als er geen plak is om in te helen, dan kom je er voor net langs. Ze kiezen wel voor een hele safe ronding nou. Er is zelfs haast nog een skip tussen. Maar beziek je de boppen uit te kniepen. Ja, maar Langwaar hier een goede ronding. Dus ik kan misschien een beetje heger, maar net volle. Dus dit is zo'n momentje dat het skip voor je maakt het geen fout. Kom je er in principe net langs. Punt. En doos zoist ze lezen op dit stuit. Safiris wijd, een liedslagje omheen. Dan lezen ze op kampioenskoers. Hè? Ja, dus wat Grauw op het negende plak finisht, wat ze nou lezen. En Heerenveen finisht op het tweede plak. We schreeuwen stiekem even mooi. Dan zou de negende het outtrekresultaat van Grauw wezen. Dus ze kan morgen dan net meer dan 9 punten krijgen. En daarmee zouden zij maximaal op 36,8 punten komen kunnen. Terwijl het Heerenveen nou al op 36,9 komt. Maar het veen kan nog een plakje opscoren. Precies, en als dat gebeurt, dan verhoort dat de hele boel weer. Dus daarom wordt het heel moeilijk om te zeggen direct naar de finish als Grauw vol als net kampioen worden is. We weten wel voort dat het Heerenveen woon had, maar wat ik van belang is, geeft dat protest van Drachten terug. Want als die er tussenuit valt, dan is het weer oors. Dus we zullen even wachten met hoe is de finish? Wat voor vlagen hing je er? Wat voor vlagen hing je er? En is Grauw nog in staat om voorbij Langwaar te komen? Dat kan. Vierde naar voren, volle vierde naar voren, wordt heel lastig als er net hele grote gebeurtenissen plak vinden, want het veld is wat uit elkaar lutsen. En het gotje, maar Huzem, nou zeggen we duidelijk, wordt lietser en lietser. Het wordt lietser en lietser. Het is nou nog maar 2 skipslengtes, nog minder dan 2 skipslengtes. En dan met de historische beelden die wij voorzien dat Kommersoorten, Huzem zijn eerste dagoverwinning, ja, daar moet hij misschien toch voor vrezen. Want we weten hoe snel het Heerenveense scootje is. Hè? Ja, maar misschien worden het wel hele heroïsche beelden. Dat ze haast inhellen, we krek net en dan mooi 2 centimeter voorsprong. En dan vuurwerk, alles erbij. Dan wordt het echt historisch. Een overwinning maar 100 meter voor is dan misschien net het juiste beeld wat we hebben. Ja, en we hebben zelfs een vals gestart gewoon. Dus we kennen nog even een beetje uitrennen. We kennen nog even. We hebben nog geen loedenjet dat de finish erin komt. Nee, scherp dat dat zo is. Ik zit inderdaad mooi scheef even naar de klok te zien. En ik denk, nou, wie 11 fjouwen. En dan nadert het een beetje de eindfase van deze wedstrijd. Maar nee, hij is helemaal gelijk. We hadden er een minuut, als het zien je misschien wel verlen. En het is fantastisch zielbaar. En het straal loopt vol. En de dik zit vol. En er is nog strijd. En er is nog een mogelijkheid om het kampioenschap hier te houden. Er is geen reden om betiert op te houden, Nieuwet. Prachtige zielerij hier op de Lemmer. Mooi een soort mensen. Ik op het strand, op het dik, op een pierke. En hier dat lietse pierke daarvoor werd ik altijd graatvol met mensen shit. Deze scootjes de street ongeveer shut gaan. Ja. Dat zullen we even een tussenclassement zien van de stand van Juwet, hoe de skippen er nou heen lezen. Het is op Huzem. Nog heel tijd, maar in de achtervolging 2 Heerenveen.
treien de Zuidwesthoek. Ik al heel lang en heel knap deszielend. En daar zit wel een aardig gat tussen hier. Want dan komt de Jouwer die op een vierde plak. 5 snits, 6 drachten, zo'n de lemmer, 8 langwaar. Dan 9 grauw, 10 ljouwert, 11 jennewoord, 12 akkerum, 13 woord zijn en 14 de hele mannen. En nou, is het gatje toch wel weer een beetje groter. Ja, en dan is het ik even nieuwsgierig hoe deze tonnenronding is. Dus bij de vorige zeggen we dat het Heerenveen er heger uit kwam dan Huzum. Deze is wat makkelijker, want ze kwam al wat een hegere koers op die tonnen aan. Dit weer net voor de wien, maar dit weer iets meer hele wien. Dus de score is al voor de held inlutsen. Dus ze hoe net zo heel 4 meer. Dus het is makkelijker om deze tonnen goed te ronden, dus onder de wien erlangs, dan de vorige. Dus ik verwacht, en dat kunnen we in dit beeld kunnen we dit mooi zien. Heerenveen misschien ietsje heger, Zielen misschien ook wel iets heger. Ten koste van iets meer snelheid. Want dat weten we inmiddels. Je kan een maar wat maakt Heerenveen uit van? Heerenveen weet als hij gewoon zijn zielen bleef, dan is Grauw kampioen. Dus zij moeten Huzum voorbij. Ja. Mat ze nou gokken op hun snelheid en hun hichten om Huzum voorbij te komen, al matjes weer hier om een slag te maken? Nee, het eerste. En dan zoek net ze gokken. Ze weten wat ze doen moeten. Dus ze weten dat ze wat sneller binnen. De Zuiders krijgen, we gaan nog 10 minuten extra misschien wel. We gaan nog geen nice van de fine. Altijd het laatste kruisrakje wijzen zoeken. Zoek ze alles of niks. Geen met de wien, gok erop. Maar het is nog even. En het Heerenveen is te goed om mooi alles of niks. Want het kan ik niks worden. En dan gooit het voort. Terwijl nou, ze rennen misschien krek wat heger. Ze gaan ze in dit kruisrakje misschien net inhalen. Maar ze kunnen er achterlangs vrije lijn. En dan in plaats van treierskipslengtes achter 2. Hierna komt dat voor de wien rak, wat wel voor de wien is. Dan kunnen ze misschien inrennen naar Injer. Misschien komen ze er al een beetje tussen. Dan met die onderste tonnenronding van Huzum maar weer goed wezen. Dus ik zou zeggen, doe gewoon wat je dwars doen, alsof Huzum er net wezen zou. Zo snel mogelijk die baan doen. In dit shot zien we het mooi. Hè? Ze hadden weer een beetje hichte woen. Dus ze hadden net heel volle last van. Je wil ik een beetje zwaar dat die man bij Huzum achterop, die zal Griff, ik weet dat het zijn eerste oefeningskans is, die worden misschien wat zenuwachtig. Het maatje is elke keer wel een goede oerstart. Dus je wil de druk erop zetten totdat ze een foutje maatje en dan mag je er wezen. En als Huzum het nou perfect doet, tot aan het laatste kruisrakje daar. En hier zullen we toch de hichten, hè? Ja. De hichten die het Heerenveen had dezelfde tonnenron die er heeft leidt. Maar ze komen heger uit en heger en heger. Dit is wel even nieuwsgierig om dit te volgen en met prachtige omstandigheden. En hier draait die wien ik wat, hè? Ja, en ik denk dat dit beeld een beetje vertekent. Dus Huzum zilde nog voor langs heen. Ik vreeg het mij al. Heerenveen kiest ervoor om mooi te draaien. Dan moet ze wel heel zeker weten dat ze de tonnen oorrennen kennen. Want oors ze straks nog 2 keer door de wien moeten. Dus ik vind dit een gewaagde actie van Heerenveen. Want volgens mij lezen ze net tegen genoeg bij om echt er voorbij te zielen. Of ze met allebei de tonnen oerzield hebben. Maar dan is Huzum of Fiesta 4 gang. Dat kan ik me eigenlijk haast net voorstellen. Ik had twijfels bij de beslissing die Heerenveen hier maakt. Want Huzum zou er nou ik voor kiezen om een beetje del te houden. Zien dat ze een beetje meer snelheid, een beetje meer gang krijgen kunnen om boven Heerenveen te komen. Maar goed, als ze daadwerkelijk, want het is nog een heel lang en het is ik maar de vraag, of het scootje van Huzum überhaupt wel die eerste tonnen helen kan. Dus dat kunnen we nog even net zien, dat is even een afwachtje. Maar ik hier net toch dat het Heerenveen hier mooi door de wind draaien zou. Huzum krijgt hem hier gunstiger. Maar het is nog een heel lang. Huzum, het witte scootje links. Ja, het Heerenveen, daar rechts. Het eerste wat ik bedenken kan is dat de wind toch wat draaide. En dat ze allebei de tegelijk eigenlijk dachten van ja, maar hier zit een beetje een winddraaiing in, een windskifting in die we net negeren kunnen. We mat wat door de wind. Want dit is net het plak waar je lezen wel als Heerenveen zijnde om echt de aanval te iepen. Maar misschien kiezen ze er ook wel voor wat we zijn. Hey, we zien gewoon onze eigen route, zo snel mogelijk. We proberen, hier kunnen we het mooi zien. We zien de tonnen in beeld. Ja, en Heerenveen helpt hem net. Ik snap net waarom dat ze daar door de wind binnen. Er kunnen ook nog 2 dingen gebeuren. Of Huzum helpt hem ik net. En dan moeten ze allebei nog door de wind. Terwijl we zien dat Heerenveen nou de
Woestag inzet. En dan is het even de vraag, maakt Huzum ik nog een keer? Dan is de pine die ze krijgen van dit foutje net zo heel groot. Als Huzum hem nou helpt, dan gaan ze in mijn beleving en net gebruik maken van hun snelheid. En ze gaan geen echte oorval dienen. Dus dit is een nuivere beslissing wat mij betreft. Ja, nou zie je het, Huzum gaat mooi. Hier wordt echt strijden voor dat heroïsche beeld. Dit is fantastisch. Hier, dit is, Huzum had hem ik net bezielijk en kies ervoor om. En of denk krijgt dat, maar ik voor de wist schiet mooi. En waar heb ik teruggekregen dat er gele bootjes in komen bij de kotter. Dat daar ze wat een wal mee creëren. Om er nog wat spanning in te krijgen. Dat ze gewoon daar bij de wal Wie dat de reden dat ze Trodewien moesten? Dat Heerenveen, wat ik nou even ronddenk aan die vorige situatie. Nou had Huzum volle controle. En dat hier krijg helemaal het hoeden. Want Huzum kon eerst Trodewien en Heerenveen hier gewoon achterlangs kan. Maar misschien dat ze wel matten. Ze daar binnen wat gele tonsjes erachter. En ze hebben een wal gecreëerd. De 4 meer bij het startskip. Ja, dat zien we je net. En daar terug. Oh, hier zien we ze, ja. Oké, ja, daar ben ik even net bewust van. Dat zou verklaren kunnen waarom dat ze wel Trodewien gong. Want oorsprong ze misschien daar al in de vuile wien draaien. En zo creëren ze een beetje dat er nog een strijd in komt. Dat er nog een extra slagje makken worden kunnen. Dat betekent dan. En dan is het het vinden. Ja, Huzum luidt straks misschien nog wel bind. Maar dat is ik maar de vraag. Dat betekent dat Heerenveen hier misschien wel rondte voor die wal vrij gehad. Dus het is een beetje gek, want het is dan een virtuele wal die we net helemaal sjuggen. Maar dan gaan ze daar rondte voor vrij kennen. En is dat God wat we krek zeggen in één keer een steek liedse worden. Ik vond de Oestag, de Trodewien van Huzum, de vorige, deze had ik net goed in beeld zien, maar de vorige wie ik net fantastisch. En dat je dan krek even net snel genoeg op gong komen, ja, dan zitten we hier misschien nog wel naar een potentiële verlenging van het kampioenschap 2024 te zien. Iets minder historisch dan de eerste overwinning van, maar het is wel een belangrijk moment. Hier zien we dan hetzelfde, maar Langwaar en Grauw. Bij Grauw, ik krijg wat heger kind, dus die had de drukken ik volop bij Langwaar. Dus even zien dat we straks de gele tonsjes in beeld krijgen, dat ze inderdaad Trodewien maken van een wal. De wetter rint de spuigatten uit. Dat is een uitdrukking en nou weet hij hem waarom. Dat is dit wetter wat je uit de waring rint, uit de gangboren. En daar komen al die mooie sprekwoorden bij. Waar Age Veldboom nog volle meer van had. En we zeggen nog wel dat Huzum als eerste om de bovenste tonnen gaat. Maar het had helemaal geen ruimte meer. En Matt vrezen voor zijn eerste plakje. Maar hij houdt staan. Maar vlak erachter Heerenveen. Ja, en ik geef een over dat Vardewien Serak in. Heerenveen is Vardewien langs de Zuidwesthoek gekomen, 3 rondjes lang. En de vorige keer dat we bij dit rak weer hier Huzum die hele minne ronding van die onderste tonnen. Dus we zullen even zien dat ze daar nou over een minuut als, wat zal het wezen, 4 of 6, dat ze bij die onderste tonnen bij het stroom binnen. Zien dat ze daarvan leert hebben en nou een mooie strakke ronding maatje, zodat ze Heerenveen geen kans jouwen. Maar ja, krijgen ze die mooie ronding, want het vinden zich hun ik een beetje dwingen om wat dicht bij die tonnen te komen, om net zo volle rondte te krijgen om ze kennen net helemaal hun eigen regie voeren. Nee, en het Heerenveen had nou wat rondte achter zich. Dus de dreiging van achter is net. Dus ze kennen wat heger, ze kennen een beetje dat gevecht opzietje in het Vardewiense rak al. Dus ja, er zijn alle opties voor het scootje van Heerenveen om hier nog een stapje te zetten. En mooi dat die gele tonsjes, die wal die ze creëert ha, toch het wedstrijdveld wat sneller te maken en een hindernis in te lezen, krijgen we er toch weer wat strijd in. Want die strijd zit hier ik nog om het te redden via de plakje. Want het is de Zuidwesthoek die nou de jouwer heel dichtbij zou komen. De jouwer met kniep om de bovenste tonnen. Maar dat lijkt het goed te gaan. Je meter hoor. Dus ik je meter te volle zielt. Jouwer op jouwer. Dan ben we heel benieuwd wat er achter in het veld al je bad. Want ja, daar zien we dat lijntje, hè, die gele tonsjes.
dat jouwt een verhoring in het wedstrijdbeeld. Snits is nog wel heel tijd op een 5e plak. Drachten zit daar vlakbij. Op een 6e plak. Maar die kiest ervoor, die zal nog even door de wiematten, want die kent die tonnen net aan. Nog heel tijd de dragster mooi de rede protestslagen in het wand en die is Tjell Jouwert. En hadden Snitsers genoeg hichten om die tonnen te berennen. In ieder geval genoeg gong. En dan mooi een opschitter. Ze is hem Griff Helly, want ze horen de gong in het skip. En de windkracht 6 zag ik nog net, Roelof, hè? Nee, die zit er nog net in. Windkracht 6 is echt een heel soort wien. Dan hier de beelden er heel oors uit dan hier ze echt wel hard naar keren horen. Nee, het is een fantastische wien om te zien. Er is genoeg wien voor wat spektakel. Net te volle dat we ongelukken krijgen. Als je het kiezen mooier, dan zo'n je een groot deel van het kampioenschap dit soort omstandigheden kiezen. Ja, ondertussen ben ik nog weer even aan het rekken in slaan. We wilden net de hele tijd door stand hadden, dus maar dat is toch wel een belangrijk punt van Jouwert. Wordt Grauw kampioen of net? En zat ik er nou even los van de protesten, want dat weten we natuurlijk net altijd hing je bloot of net en als er nog wat gebeurt met het scootje van Drachten. Maar zat het er nou naar uitzet, is het van cruciaal belang dat Grauw hier 8e of 9e wordt. Dus ondanks dat we denken, hey, die lezen in het achterrij. Het is van wezenlijk belang als zij je voor of achter de langwaarfinishing in. Hier hebben we zien beeld. We zeggen dat Grauw al een paar keer erg volle druk op langwaar zetten had. Nou lijkt het even uitslijn te wezen en lijkt er een beetje een lietsgotje te ontstaan. Maar dit is echt van belang. Ik weet niet dat ze er zelf bewust van binnen in deze wedstrijd. Want ze zullen allebei de druk dwaande wezen met de wedstrijd van Jouwert. Maar deze is van cruciaal belang voor de stand aan het eind van deze wedstrijd. Maar laten we het even dan houden we de dag vermoeden. Want dan is het gat nog heel groot. Hè? Dan gaan ze nog ze zullen het aan Jouwert net helly. Dus morgen moeten ze er nog om strijden. Dus kies ik maar de marge is nog redelijk groot. Ja, we hebben nog juggen is mooi welke slechtste wedstrijd tot nu toe die het Grauw die wedstrijd in. Want dat binnen het maximaal aantal punten wat ze krijgen kunnen. Dus de marge is dan nog steeds heel groot. Zat er nou uit is die marge zelfs nog 8, 9 punten. Dat is natuurlijk een heel soort. Maar als het kind in je wedstrijd, ja, dan weet je het nooit. Er kunnen rare dingen gebeuren. En dan hoeft het het eerst te hebben we protesten. Maar dat kan ik valse starts. Je kan een keer echt een fout maken. Als dat kind in je wedstrijd, dan weet je het nooit. Ik denk dat de Grauw een heel soort ongelegen is om het Jouwert hier op de Lemmer uit te maken. Zodat ze mooi een lekker gevoel die wedstrijd van Snits aankennen. Ondertussen zien we nou die onderste tonnen werd het vorige keer zo. Nou, gruwelijk mis hoe ik zei, maar dat is natuurlijk niet het geval. Maar werd het vorige keer echt even misgong bij Huzum. Fantastisch dit beeld. We zien gewoon van de achterkant. Rennen ze die tonnen aan. Hoeveel er rond te zitten tussen het skip en de tonnen. En dan is dit van Huzum al een stuk beter dan de vorige. En hier zie je hier vlot aan de wien. Nou, dus het is een lietsgotje. Als je aan het Jereveen daar wat heger uit komt in. Echt net perfect. We jaren ik een beetje teleurstelling daar. De scoort mat nog aan. Die hier dicht wezen matten. Dan hier ze daar krek 2-3 meter heger lijn. Hier ze de krek een beetje minder les van hoorn. Dus Jereveen iets beter dan Huzum. Maar net perfect. Ik denk dat hier een lietse koers lezen litten. En wie ik dat het fines nou boei fjouwer is. Dus nog een cruiserak. En dan ben ik benieuwd waar die finish komt te lezen. Dat een voor de Wiense finish is. Of dat het een in de Wiense finish is. Ja, dus dat betekent dat dit het laatste moment is voor het scootje van Jereveen om nog iets te forceren. Dat wie krijgt net goed genoeg. Ondertussen zien we hier bij de orenbopperste tonnen, dus bij tonnen 1, dat
Het scootje van Akram wel heel veel troshield is. Die komen haast hele wien daar op Del. Stuurwoord. Hé, wat geeft hij dan? Die goed toch? Nee, ik even mist wat hier gebeurd is. Dit ziet er raar uit. Misschien had ze een fout maken dat ze hier en wat te bewust voorlitten, want ze hoeden daar net uit te gaan. Dan kan ik net goed verklaren waarom dat ze dat doen, want in principe hien ze jocht om daar jocht van de tonnen hien ze daar tussen mocht. Dat ligt mij ik, dus dat zul jij er best hebben. En hier sjuggen we de street nog om het. En daar gaat Jereveen, die gaat door de wien. Wat doet Huzum? Liet hij hem gaan? Jereveen plaatst nog een aanval. Ja, Huzum mat hem gaan litten. Want hun handeling is minder goed. Hun oestag is minder goed. Als zij mooi gaan in dit gevecht. Ze moet gewoon negeren. Gewoon zijn Jereveen ze gaan maar lekker 2 keer vaker door de wien. Dat kost je hem snelheid. Wij zetten hem in 1 keer naar de wal. Dat is elke keer goed. West is nou weer goed. Je moet iets forceren, maar je maakt hier een fout. Maar het logisch dat Jereveen dit ik dacht. Nog een poging. De gat erachter is grut. Ja, ik snap dat ze dit doen. Ze komen natuurlijk ik wel uw bakbord aan. Dus het is net dat Huzum je gegarandeerd voor is. Helemaal net zelfs. Maar ik snap wel dat Huzum dat gevecht een beetje uit de waai gaat. Als het oorsom west weer. Hier ik zijn, geen alsjeblieft mooi. Want je kan vertrouwen. Maar wat we tot nota zien is dat de oorstag van Huzum krek wat slordiger is. Kom krek wat minder snel op gang. En of dat nou technisch is of dat het skip is of de uitstelling van de zuil. Dat weet ik net. Maar dat is wel wat we sjuggen. Dus dan snap ik heel goed dat ze zeggen, hey, wij sparen hier die oestag uit. Zie ik het maar uit. Wij zetten hem hier tot onder de wal daar. En we zien wel dat we er voor langs gaan. Nee, hier is mooi in beeld. Ze bindt wel al bij de wal, bij de boordjes. Dus dan is het nog wel even nieuwsgierig als ze daar mooi de tonnen daadwerkelijk helen. Dat weer in alle vorige raken totaal geen probleem. Het helden ze eigenlijk makkelijk. Zo hier ik een beetje dat walvoordeel waar we het onder het begin van de wedstrijd verhieren. Hier zien we de tonnen in beeld. Ja, dit is het hele beeld waar het om gaat. Helpt Huzum het? Waarschijnlijk wel. Kiezen van Jereveen langs? Waarschijnlijk wel. Ik lees wat heger. Ze lezen wat heger. Ik denk dat het heel logisch is wat beide scootjes hier doen. En dat dit gewoon uitspelen zat het uitspelen mat. Maar het ziet er goed uit voor Huzum. Ondertussen houden wij de staan ik nog wat in de gaten. En Lloyd Grauw hield dit nog op een joggende plak. En dat zo budget Rolf corrigeer me ook het fout hebben dat ze op kampioenskoers lezen. Hè? Als Jereveen op het tweede plak lezen, dan klopt dat. Dus er zit nog wel wat in deze wedstrijd. Ik weet net dat alle scootjes zich bewust binnen van het feit hoeveel dat er op het spul zit. Zowel bij deze battle tussen Jereveen en Huzum als midden in het veld bij Langwaar en Grauw. Maar de uitslag van die beide gevechtjes die zijn van wezenlijk belang voor de stand aan het einde van deze wedstrijd. Nou, geven we zien hoe het uitkomt tussen Huzum en Jereveen. Huzum kent de ton berinnen, dat is geen probleem, maar komt op stuurboord aan. Jereveen komt op uw bakboord aan. Het lijkt een aardig gatje wat Huzum had. Daar geen problemen voor Huzum. We zien dat die walfred, als je op de achtergrond van het skip ziet van Jereveen en je ziet dat die walfred zodat het zo mooi hiet dat die beweegt door de wal heen, dan kan Huzum makkelijk voor het Veendel. En denk ik dat ze gewoon een gatjeslijn hebben. Ja, en dan is het toch die 2 keer door de wien die dan te volle kost. En als je heel kritisch bent, moet je hem helemaal waarom brengen tot die onderste tonnenronding van Jereveen. Daar laai een kans. Als ze dat iets beter doen, hier ze net door de wien goed, maar hier ze de oorval inzetten kunnen, toch gewoon die hichten te winnen. En dan hier ze er dichterbij zitten dan nodig. Dus ik ben heel bang dat dat lietse foutje bij de onderste tonnen, de overwinning van Joert, kost het van Jereveen. En daarmee de eerste. De kans om de spanning naar wat in het klassement te houden. Want ja, op een laatste wedstrijd, we hebben het in finales binnen altijd aparte losstaande wedstrijden. Stiert de druk er volledig op. Kan materiaalpech komen. Je kan een onervaring krijgen. Dat kan het eens zelfs je eigen schuld wezen. Maar voor eerst is het Huzum dat nog heel tijd op de eerste plek zielt. En het Jereveen op het tweede. En Grauw nog heel tijd daarachterin op een joggende plak.
Ja, en ik was 7 op een joggende plak. Hè. Dus de gaten ben daar wat groter. Grauw is nog steeds net afval lang waar. Ljout op het ziende plak is nog steeds net volle dichterbij komen. Dus er zit net zo heel veel verhoringen meer in de motor. We gaan jouren 2 rondjes lien en snitswisseling jongen. Maar verder gebeurt er qua wisseling net zo heel volle. In de achterruin, of tretje, komt Jenne Woord weer een beetje waarom. Maar ja, dat zijn de scootjes die behoorlijke ervaring hebben, had 2 rondjes lien. Oh, Zuidwesthoeken, wat zit je meer bovenop de tonnen? Het zult toch net dat ze weer in de ring van de wedstrijd een hele mooie uitgangspositie te grabbel gooien. Nog wel hield hij het op een derde plak. Ze zijn ingevjocht om het vierde, maar de jouwer. En daarachter zit een aardig gatje. En we zorgen nou in de laatste rakken. Ik had geen verhoring meer, hè? Nee, dan ga je toch omdat je alweer dezelfde kant op maakt, het eigenlijk wat dicteert is dat het langzaam wat uit elkaar loopt. Dus de voorste haar vrije wien, de achterste haar lest van de skippen ervoor. Er ontstaat dus een situatietje, werd er voorin wat voortrennen, achterin een beetje achterop rijden en langzaam maar zeker loopt aan veel dan uit elkaar. Ja, en dan valt het net mooi om plakken goed te maken. Dan kun je in ieder geval net meer een slag slaan dat je in één keer een heel soort pakt. Dus vandaar dat we in het begin van de wedstrijd zijn van ja, die eerste voor de wien en dat tweede rondje voor de wien zie je het nog een beetje dicht bij elkaar. Daar moet het gebeuren. Want dat het daar net gebeurd is, dan valt die wedstrijd echt in zijn plooi en dan kun je nog eens een keer een plakje winnen. Maar volle meer zitten dan ik net in. Ik denk dat we eens opmaken kunnen voor... Dus de finish komt erin. Is dat dan het volgende cruiserakje? Of is dat zou dan een liets cruiserakje wezen van tonnen fjouwer. Ja, dat is de tonnen waar we nou niet tag in. We hebben nou niet tag komen. Maar ik zie de finishlijn daar wel lezen, maar die zit wat links in beeld. Ja, Huzum gaat nou rond de tonnen. Dan zullen we nou ook een vlaggen. Ja, daar is er de vlaggen. De finishvlaggen komt erin. En dan is Huzum onderwijs naar zijn eerste dagoverwinning. Ja, Johannes Meter dan. Zijn eerste dagoverwinning met het Huzumer scootje. En dat liep het net meer verkeerd gaan te kennen. Want het gat is nou echt alweer 100 meter. Ja, en dit is de laatste kans voor het kampioenschap. Als Jereveen hier net voorbij Huzum komt. En er gebeurt niks raars met Grauw. Waar het net op liekt, dan is het kampioenschap beslist. Dus dan hebben we 2 historische momenten in één keer. Ziet je de onval wel op, maar ik denk dat Huzum er wel verstandig om dat lid maar gaan. Het liet je net forceren in dat tag-duel of in dat nieuwere ding. Rustig trossielen, inslag naar de finish. Er hoeft nog maar 1 stag goed en dan is het daadwerkelijk die overwinning waar het Krekkeloer hier is. Dan zullen nou Griff de lijn onzielen kennen. Ja, dat kent er. Jirre onder in beeld. Links de groene, de skatkotter. En die tussen die 2 rode tonsjes. Dat is de finishlijn. Daar moet ze terug in. En dan ben wij heel benijd naar hoe de explosie hier op het Huzumer scootjebergen zelf. Johannes Meter ik altijd redelijk ingetogen. Maar ja, zijn eerste plakje, dat is toch fantastisch. En misschien betinkt er van het winter nog wel. In elk geval kun je een mooi afscheid nemen. Nou hebben we morgen vanzelfs nog een wedstrijd, dus hij kan nog 2 eentjes varen. En Jirre, nou, ze zijn al heel vier van tevoren aan het klappen. Maar daar ben ze. Huzum, Ian op Lemmer. Nou, daar weer een soort hele bliede bemanningsleden aan boord van het Huzumer scootje. Wiels we ondertussen gesjoggen dat Jereveen ik heel mooi zield had. Volop in onval. En krijgen hier het schot voor hun finish op een 2e plak.
Sietse Brouwer liet je 2 prachtige wedstrijden zien in de Lemsterbaai. Daar was juist nog een hapje mooi mitten. Hoe weer de stemming? Ja, goed. Hij is zielen hartstikke knap. Juster natuurlijk die valse start en dan troot het hele veld heen. Dat viel natuurlijk sowieso lekker. Hè? Je liever van achter naar voor dan dat je van voor naar achter gaat sowieso. Maar soms ik wel lekkerder dan dat je op je plak blijft. Want elke klap die je mooitjes raakt en dan hel je er weer in en dan weer in. Dus dan is de stemming super goed. Ik denk dat dit... Ik zeg ze juichen hoe de finish, maar als ze heel kritisch binnen, dan denk ik dat ze hier een lietse kans op een potentiële overwinning leeslitten hebben. Wat ondertussen gebeurd is toen de finish weer in het vorige kruisrak nog, is dat Grauw zich uiteindelijk toch omdien had van Langwaar en nou duidelijk op het 8e plak leidt. En dan kunnen we gewoon, dan durf ik het zelfs te zeggen. Want ja, en praten en de hele stand bijhouden. En dan zullen we nog even een scootje heel plat gaan. De Zuidwesthoek, daar in beeld. Want die komt nou met de Jouwer, boord om boord, op die lijn aan. En dan liep het, ja, we kennen net goed zien hoe die lijn erin loopt. Maar het liep het, ja, ze lezen heel dicht bij elkaar, hè. De Jouwer of de Zuidwesthoeken. En dan hebben we het over de noemers Trijen en Fjouwer. Je verjuwt hier de zielerij op de Lemmer. Nou, dit is mooi. Het is toch de Zuidwesthoek die een prachtig resultaat deelt zet. Dit is voor de man ik mooi om eens een keer op het podium te kennen. Fantastisch zielt. De regen zielt, maar hun plakje houden. Op het derde plak. Auke de Groot, mooi, de Zuidwesthoek. En wie hebben ik gelijk het schot van de Jouwer. Ik weer mooi zielt. Ik weer vaak voorin dit hier. De Jouwer opnoemen Fjouwer. En dan hier het bewijs. De Grauwsters bin Langwaar voorbij. Snits van Koppel zijn beetje op hun positie en die gaan ze houden. Komt Jirre nou als 5e op de streek aan. Daar weer het schot voor Snits. En dan komt er nog een hele ploeg die wel wat verder voor het leidt. Onder onviering van Drachten. Ja, en Ek Grauw is inmiddels al bij de laatste tonnen. Ik denk dat ze het onboord, ik weet, daar rekenen ze natuurlijk ik mooi. Ze zijn het al 2-3 dagen lien. We gaan ook toch een beetje de competitie in de gaten houden. We gaan toch het klassement wat in de gaten houden. Dus ze zullen Griffin aan boord gehad die de rekkenmachine mooi had. Die virtueel de stand mooi rekent. En ze zullen inmiddels weten dat Heerenveen net woon had. En dat ze, als ze zat door de finish komen, op een kampioen binnen. En ze kunnen natuurlijk net echt een rekkenmachine meenemen, want je mag je net al die elektronische ondersteuning meenemen. Maar ze hebben vast iemand aan boord die wiskundig goed onderlijn is. Al dan net met pen en papier of uit te hollen. Maar ze weten dat ze kampioen worden. Ze hebben al een liedstikje. En dit zijn mooie meters voor het publiek langs. En dan straks op bakboord op die finish aan. En dan is het toch weer een dag van tevoren beslist. Dan zullen we even naar de oren plakken. Want het vingen, Heerenveen, dat doet goede zaken. Die scoot op naar een tweede plak in het klassement. Mooi 36,9. Dan de Lemmer nou op een derde plak in het klassement met 39,7. En heel dicht daarop ik nog Ljouwert 41,7 en Snits 43,8. Ja, en daar is het schot voor Drachten. En hing het dat vlagje nou aan de orenkant of is dat er inderdaad uitkomt? Nee, daar hing het nog een protestvlag in. De protestvlagen zitten nog in. En daar weer het schot van Lemmer. Die had redelijk anoniem trots veldzield in de middenmoot. Ja, die lijn tussen die twee groepen in. De kopgroep van Sois die via voort weer. En de achterhoede, Lemmer hier geen skip om beginnen. Maar nou zullen we even naar het Grauwste scootje. Vlieden hier winnen ze al een dag eerder kampioen hier in de baai van Lemmer.
Joert liep het er eerst even net op. Op een 12e plakje begon, maar toch nog wat niet voortscharreld. Zij kregen nog even strijd van Jervin, die heel goed laai. Maar zij komen hier nou toch echt als 8e op de streek gewoon. En dat betekent dat 2024 een nieuwe kampioen had. En zouden ze het zelfs weten. Het liekt mij nog een beetje dat ze slag om haar eer waren. nog even een slag om de eer. Het is, en dan is het toch wat Douwe Visser zei. We binnen alleen nog bij de dive van Hewitt bezig. Ik zeg nog net echt. Nee, ik zie wat vertwijfelde blikken. Ze zien wat om hen heen. Ze zitten er, maar er zal aan Grevingen van Omroep Friesland wijzen die ze vertelt en nou ben hoe ze ik ervoor even, en staan. hou die camera erop, want er zal nou wil je bij komen om te vertellen, ja. Ze zien wat om hen heen. Ik bedoel, nou, daar is lang waar binnen op Njochen. En Grauw liekt het nog heel tijd net te beseffen. Of het went al afvallen dat het niet meer mooie doet. Maar daar leeuw ik helemaal niet van. Nee, dat leeuw ik net. Ik kan me wel voorstellen dat ze net blierd binnen met de wedstrijd die ze hier op de mattenlijn hebben. Ljout komt trouwens mooi het vlagje door de finish. Dus we krijgen nog een protest tussen Ljout en Drachten. Dan zou Drachten er echt nog tussen uitvallen. Want die kwam wel op stuurboord aan. Ja. En zij spinnen de hele tijd ontzien wat er aan de hand is op Grauw. En naar achteren. En ik denk dat ze daar eens net nog hoeven te zien. Nou, als geen iemand je vertelt dat je te petit starten binnen, wordt er ontnota ik nog net verteld dat ze kampioen binnen. Ondertussen is ik Ljouwert binnen op een ziende plak. En nou als halfde oer de streek is het Jennewoord. Ja, die had zich nog een beetje ontwanken van dat laatste plak naar die botsing. Maar ja, en hier ondertussen nog steeds gelaten niet. Zou het dan toch de teleurstelling wezen van de minnenwedstrijd van Hewitt? En wat wij terugkrijgen is dat er misschien een protest Grauw is. En dan snap ik waarom ze achterom sjoggen. Hing het dat vlagje er nog in. Dan moet er ergens nog een vlaggen in hingen bij een skip. En ik weet net of zo dat dan toch bij Willem Zwaga wezen. Dan, ja, verhoor het de hele situatie. En heb ik al roepen van kampioen 2024. Maar dat kan dan nog wel eens in de protestkamer uiteten worden. Ja, dan ben ik heel benieuwd. Net verzuurd bij u is best kampioen of heeft een protestje? Nou, Jenne Wout die zei dat we de tonnen raken hier. We hebben het raken, ja, wat bukken mooi. Dus Jenne Wout het protestje? Dat weet ik net 100 punten, zeker, dat zei er wel. Maar ja, wat moest het zien van? Ik heb het raken. Als ik me raken hier, ik ben weer omgeend. Maar ja, dit hebben we 3 jullie niet een keer hand mee akkeren. En nou hebben we het weer. Goed, ik ga geen uitspraken verder uit van, maar een beetje waardeloos. We hebben het raken, klaar, punt. Oké, maar dat verklaart ik de wat lauwe reactie. Want wij dachten ze springen op, want ze zijn kampioen. Maar je bent er net wist van. Nou, ik ben er wel wist van dat we het raken hebben. En hij had ik geen getuigen. Maar ja, hij verpest die midjes even. Van begin tot eind. Gaan we raken hier, dan gaan we weer om. Klaar, want we kunnen nu geen 14 punten veroorloven. Maar als je het raken hebt, wat moest er dan zien van? Een beetje jammer, een beetje afgunst. Ik weet het net, jammer. Maar ik moet even opletten. Ja, dat snap ik. Doe maar zeker opletten, want wij zitten hier nog mooi vol terug op die Lemsterbaai. En daar staat een beste bries wien. Nou ja, dit is dus even de eerste reactie van Douwe Visser. Laten we maar zeggen, wat vervolgen. Ja, ik heb geen vlaggen bij Jenne Wout, maar daar ga ik net eens op letten. Ik ga er net op letten. Ik weet net wanneer het dan gebeurd is. Het klonk, want hij zei het de hele midden. Dus het klonk alsof het al betiert in de wedstrijd gebeurd wezen moest dan. En ja, hij zei het wat makker dan een dwan. Het zijn vervelende situaties, want je had dan wutje en wut. En dan is het, ja, dan zou het in hand van de jury lezen kunnen. En dat is natuurlijk wel heel vervelend en heel spietig van zijn wedstrijd. Het is misschien mooi als Geertje dan ik even naar het scootje van Jenne Wout ken om te jaren wat
hun verhaal is en als er een protest is. Ondertussen neem ik nog even de stand op. Hoe het op het stuit al hier over de finishkaam is. Want ik, de laatste, we hebben 2 schoten en dat wie het einde van de wedstrijd hier op de Lemmer. De Lemmer 2 zou ze dat nemen. Op het eerste plak, heel knap, Huzum. 2 in een aanval, maar correct net slagen om Huzum voorbij te varen. Jervin, 3 Starum, 4 De Jouwer, 5 Snits, 6 Drachten, 7 Lemmer, 8 Grauw, 9 Langwaar, 10 Ljouwert, 11 Jennewoord, 12 Akkerum, 13 Woord zijn en als laatste de hele mannen. En we zeggen wat protestvlagen in elk geval bij Drachten en bij Ljouwert, die binnen de streek kwam. Ik neem aan dat er ik bij Jennewoord en Woord zijn in de hele mannen vlagen binnen, want die hielden een hele dikke ervaring. Maar wierde dan ik nog een protest van Jennewoord tjen Grauw. En dat hing het hier boppen de mar. Want dat zou betutten dat het kampioenschap van Grauw werd heel oors eruit sjucht. Dan als het nou liekt en wie jeden krijgt, Douwe Visser, ja, het zou waardeloos wezen. Maar ja, zielen is zielen, wedstrijd zielen. En we zullen het grif of letter jaren. We gaan er even uit voor de reclame. En dan komen we straks waarom bij Arjen de Boer en Age Veldboom. En misschien weet hij die ondertussen wel meer als us. Rolf, bedankt. En tot morgen, hè? Tot morgen. En dan zullen we zien of er nog strijden wordt voor het kampioenschap. Of alleen nog voor plak 2 draaien. En dat vervelende 4e plakje. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. De Iepen Frieske kampioenskippen Scootjesielen staan op het punt van beginnen. En Omroep Friesland is er alle dagen bij met het IFKS Journaal. Met alle dagen een verslag van de wedstrijden in de Grutte A. En daarnaast doeken we in de verhalen uit de vloot en stappen om boord bij bijzondere deelnemers. Het is alle dagen te zien in het IFKS Journaal van Omroep Friesland. Femke Rispers, ja zeker kan hij er wat meer halen. Die neemt de leiding over. Sneun bij Omroep Friesland. Het Fries kampioenschap vierleppen in Wezen. De hele middag op radio en internet. En van 1 uur aan live op televisie. Simmer in Friesland. We komen er rond. Ze zeggen ze wel eens de beste stuurlust in een wal. Nou, liet dat maar eens zien. Maar ja, dan draai je eronder. Ja, en dan pak je op dit stuk van zaken net volle mei. Wist u waar het eerst door de streek komt? Je zal nooit Scott verklinken. Doch mij onder scootjepoel. Voor 6 alle dagen dat de zielt wordt de uitslag. Ik vooral die stuurlui die te krekt wat minder doel hebben. Ai, de klembosje, nou, doei. De scootjepool van Omroep Friesland. Surf op omroepfriesland.nl/scootjesielen en doch mij. Simmer in Friesland. We komen eraan. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Hayema Hielkema. Welkom waarom hier op de Lemsterbaai. We hebben werkelijk een geweldige wedstrijd, jongen. Maar toch wat een onbevredigend eind. Of net dagen? Nou ja, we hier uitrekkenen dat Grauw had Jervin Johannesmeter Huzum net inhellen.
dan zou Grauw kampioen worden. Dus wij hier met z'n allen verwachten een vreugde-uitbarsting van je welste daar op het Grauwse scootje. Ja, bij Grauw op het achterdek en doe hier zelf zijn geertje, dan moest hij onmiddellijk erin. En er weer een hele lauwe reactie bij Grauw op het achterdek. En we weten nou waarom, omdat er dus een protestsituatie is, omdat Jenne Woord zei dat Grauw de tonnenrekken heeft, maar Douwe Visser werd verneerd. Ja, ik ken de situatie net, ik had ik net jongen en het is van Elsenier een verrassing. Dus ja, dan wordt het toch een beetje een onbevredigend einde. Ja, het is een mogelijk protest, want we winnen net helemaal wist van. Maar goed, daar wordt nou wel op praat. Douwe Visser gaat er in elk geval wel vanuit. Als dat nou zo is, dan is er een protest en dan moet je naar het zwithokje, dat weten we nou. Ja, dan is het eigenlijk wutje in wut. Nee, ja, als Jennewoord zei, du hast wel de tonnenrekken en Grauw zei het net, dan moet Jennewoord mij getuigen komen. En het hij er sap dichtbij vat dat ze dat ik echt zien hebben. En dat Douwe Visser zei, nee, we gaan net rekken. Ja, misschien maar de geek. Maar dat mij bij de SKS maar de geek, de tonnenratje. Ja, snap je dat de iets wat gefrustreerde reactie van Douwe? Ja, teleurgesteld, verzels. Ja, hij wil ik natuurlijk de kampioenschap vieren, dat snap ik. Maar ja, aan de andere kant, als die tonnen rekken is, dan is hij rekken. Ja, dat is ik zo. En eens weer de hele wedstrijd al zo spannend. Van, nou ja, hij moest Ljouwert erachter houden. En dat had er structureel en consequent in Ljouwert erachter houden. Want dat weer zijn concurrent in het klassement. En hier er nog een concurrent, werd er niks ontwang koer. En dat weer Jereveen. Ja, want het Jereveen het weer een goede race. Hè? Juster een goede race, Twadde. Joet weer een goede race. Ja, die stomen nou echt op in het klassement. Die lezen nou 2. Ja, Jereveen het weg geweldig goed zield. En hier het nog een route dwarren, dan hien ze toch misschien Johannes Meter. Want ze kwamen stapje voor stapje dichterbij. Maar aan het begin van de media gaan we zijn, jongens, dit is kat in het bakje. Douwe Visser, Grauw wordt kampioen. Hij eindigt altijd bij de eerste fjouwer. En verdikken. En nou uit de start ging gelijk al fout. Ja, hij lijkt tolven. Ja, hij kwam helemaal verkeerd bij die boppentonnen uit. En die wien draaide ik wat. En hij kon er helemaal net meer bij komen. En al die orenscootjes gingen eromheen. En we zeggen, het kampioenschap van Grauw op dat moment, wat er van de media helje op dat moment al vervlogen. Zo is het. Ja, nou, laten we eventjes de die-uitslag, die hebben we keurig op kaart zetten. Dan weten we dus dat Johannes Meter, maar zijn eerste oefening van het scootje van Huzum, uitstekend dien van Johannes. Hij krijgt er 0 punt Jochem bij. Het is zijn eerste die-oefening van dit seizoen. Voor het Jereveen. Dan komt Auke de Groot, Zuidwesthoeken. Ek prima. De Jouwe zit ik weer van voren. Snits op 5. Dan Drachten. Zoon de Lemmer. De Wien gewoon, die hier wat meer verwachten van de Lemmer. Ik neem geen namen. Dan Grauw op plak 8. Jochen Langwaar. Tien Ljouwert. Die valt dus aan. Olve Jennewoord. Die hebben dus het protestje in Grauw. 12 Akrum. 13 Woord zijn. En 14 de hele mannen. Ja, we bezieken nog een reactie te krijgen van Siebrand van Terwische. De skipper van Jennewoord. Ik hoop dat dat slaagt. Dat wij Jerk in de Werm. En of er überhaupt een protest is van Jennewoord. Tjen Grauw. Dat ze eventueel die tonnenrekken hebben. Maar eventjes die prestaties. De prestatie van Huzum, Johannes Meter. Zijn eerste die-oefening. Ja, we gunnen het hem. Hè. Het is Sinauski. Hij is het wandelen met Sinauski. Dan is dit mooi. En wat een goed maakt nevens Juster. Want Juster wie de laatste. Werkelijk laatste. En toen dachten we, ach, dat skipje van Huzum, de oude Soen en Wol, het is dat mooie skipje wat zo mooi op het wetter leidt. En juist de koer er net vooruit komen. En Joert weer er op kop en hij blauw op kop. En slag op slag op slag. En dat er zelfs Jereveen er zo lang achter houden. Is dat verwachten? Want we zeggen heel vaak van Jereveen, ja, dat is te Jerem met Grauw, of misschien wel het rapste scootje van de hele vloot. Ja, dat denk ik echt. Dat is ik zo. Hoe knap is het dan wel net van Huzum om toch voor te blijven voor Jereveen? Prachtig. En dat gun ik Johannes ik. Natuurlijk, als Sietse Brouwer eerst worden weer Joert, dan wie het moorvallen spannender geweest. Maar wat dat lietse scootje van Huzum, want maar die Huddewien, Pekelijn ze er plat in hier. Want even tikjes koord vieren. En Johannes, die weer er echt grutskop dat er dit even als, bij Sinauski, hè. Want dit is mooi, zijn laatste wedstrijd en dan houdt erop. Zeker, een mooie oefening van Johannes. Dat had er keurig die Johannes Meter. En zo weer een beetje verschillende wedstrijden
in één wedstrijd. Want Meter wint dus, het scootje van Huizen wint. Prachtig. Heerenveen komt naar voren daar, nou in één keer naar plak 2. Wordt Grauw kampioen, ja dat weten we nog heel net. En Ljouwert, daar liet het er heel onder zitten. Want ja, juist er al net een hele geweldige dooi. En Joert is ook net mooi een ziende plak. Ja, die ben nou ook weer uit de top 3. Ja, die hel je zo weer net het podium. Vorig jaar kreeg net het podium op één ziende, kreeg net. En het liep het weer die kant op te gaan. Och, die arme Willem Zwager, krijg al is het hem net gunt. En mij toch die ellendige situatie daar op Staren, waar hij zo de dupe van worden is. En dan krijg je wat er in de wedstrijdreeks gebeurd is, dat het op het laatst zo bepalend wezen kan. Want één puntje, een ziende puntje, kan nou bepalend wezen of je wolk of net kampioen worden. Of op het podium komen of net. Ja, ze hadden zo vol ondien aan het scootje, de Ljouwerters. Ja, maar dat kerst ik ze van woord zijn. Wat had die geweldig, maar dat skip ondergang en het mutteoors, dat stond ik een heel pamflet voor alle sponsors. Het mutteoors en het ziloors en investeren en het er net uitkwam. En jammer, en dat kerst eigenlijk van Ljouwert ik zeggen, dat skip kent het wel. En dat team, Willem Zwager kent het ik, maar ze kennen een paar missen slagen. En wat ik zei, die situatie op Staren, daar ben ik gewoon echt de dupe van worden. Zeker, en dus steen ze nou vierde en dan ben de Heerenveen en Lemmer bin nou dus Ljouwert voorbij. En Ljouwert zit nou op plak 4. Grauw nou op zo'n 20,8. Voorlopig dan in het tussenklassement. Want we weten dus net precies hoe het komt, maar dat protest van Jenne Woord, Tjen, Grauw. Maar Grauw voorlopig dus op zo'n 20,8. Voor Heerenveen 26,9. En dan de Lemmer als derde op 29 zo'n. Arjen, ik zag op de achtergrond Geertje, mij haar speedboot, bij Jenne Woord. Ja, ik zag het nou, maar die binnen te druk met het formulier krijg ik nou terecht. En ik krijg nou terug dat Sieber van der Wisga, die kan in elk geval geen reactie aan. Dus ja, voorlopig, Agen, wij tasten in het duister. Ja, we zagen op het Wetterwol dat er speedbootjes in en weer varen. En die willen misschien wel getuigenverklaringen hebben. Maar we laten het even zo, want wij weten het ik net. Wij weten het net en Douwe Visser die weet het ook net. Laten we nog één keer het duikklassement erbij pakken, jongens. Het duikklassement duurt dus Johannes Meter van Huizen. Hij komt als eerste oer de finish voor het Heerenveen. Dan Auke de Groot, mooi de Zuidwesthoeken. Dan komt de Jouwer, 5 Snits, de Snekerpan, 6 Drachten, Zoon de Lemmer op de eigen Lemsterbaai. Dan 8, toch nog Grauw. Hele minne stad van op plak 12, waarom naar 8. Dan komt Langwaar, 10 Ljouwert, 11 Jennevoort, 12 Akkerum, 13e wordt zijn en 14e hier Opperlemmer, de tweede dag, de hele mannen. Dat is het duikklassement. Het eindklassement weten we dus nog net. Douwe Visser weet het net. Wij weten het net. Jenne Woord, die weet het misschien wel, maar die kan nog niks zeggen. Dus voorlopig moeten we het hier maar doen. Ik zou zeggen, morgen maar weer zijn naar een nieuwe aflevering. De laatste dag op Snits, de slotdag. En dan weten we zeker dat Douwe Visser van Grauw voor de 8e keer kampioen wordt van de SKS editie 2024. Graag ontmoen. Ont in Snits. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Hast het al sjoen? Er is opruiming bij Kapel wonen in Ljouwert en Boetenpost. Mij alle sterke merken onder één dak. Ja, mijn kwattingen ontzontig % op meubelen, bedden en accessoires. Kom, laten we gauw gaan, want op is op. Ja, vrouwen, dat wordt zwemmen. En daarna, hup, naar Outboard Occasions in Oortrup. Voor een oren motor. Outboard Occasions in Oortrup. Altijd 1000 nijen en jongbroek te buitenboordmotoren. Op variët. Goeie, op het wetter ben ik gek op wien. En Rijn, toch maar net zo volle. We beginnen geheipen! Thuis zit ik lekker warm en droog. Terug Kunststof Casino van KKV op het Heerenveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH.
Een Friesk product, dat is wel sanoffelijk. Ja, kak even, ik ben Gustav. Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de Boer, goed God en het joer. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts, van wonenaanwater.nl. De keeper van din hoes had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. Zo is er maar één. Rinsma Modeplein. Bij Scandinavische Woonwinkel in Sneek geloven wij als familiebedrijf